Goedemorgen, dames en heren. Welkom bij dit projectwebinar over het verbouwing van het museum in Arnhem. Ik denk een hele interessante webinar wat we tegemoet gaan zien. Helaas nog niet op locatie, maar misschien dat we toch over een paar maanden weer gewoon onze projectbezoeken gewoon op locatie kunnen gaan bekijken. Maar ik denk dat we een hele interessante bijeenkomst hebben vandaag. En gelukkig zitten er ook een hoop mensen kijken met ons mee vandaag. We hebben denk ik een hele interessante line-up. We beginnen natuurlijk met een architect, dan een constructeur en dan de aannemer. Nog even een huishoudelijke mededeling is dat jullie even allemaal je camera's uitzetten. Dan schijnt het, dan is er meer bandbreedte om uit te zenden. En ook het geluid natuurlijk uit. Dat hebben we alleen zo direct Joost Vos aan het woord horen. Nou, natuurlijk welkom bij Bouw met Staal. Wij vinden het ontzettend leuk en het is ook onze opdracht om het gebruik van staal in de bouw te promoten en te laten zien wat er allemaal mogelijk is, wat voor mooie dingen je kunt bouwen met staal. Dus we hopen weer dat jullie allemaal geïnspireerd raken door dit prachtige project. Het project in Arnhem is ontworpen door Joost Vos. Joost Vos van Bentham Crowell. Een zeer gerespecteerd architect en prachtig bureau. En Joost gaat ons meenemen bij dit mooie project. Hoe van ja, denk een relatief klein museum tot een prachtig groot museum gaat komen. Waar ik al naar uitkijk om daar te gaan kijken. Joost, aan jou het woord. Dankjewel, Frank. Ja, dank voor de uitnodiging. Ook is voor ons mooi om dit project toe te kunnen lichten samen met de constructeur en de aannemer. Eerst nog even iets over ons bureau. Wij werken nu met ongeveer 60 mensen, met name vanuit Amsterdam, aan verschillende projecten, vooral veel publieke werken, denk ik, waar jullie ook ons van kennen. Het is ooit begonnen met het woonhuis van Jan Bentham in 1982 alweer. Helemaal opgezet, ja, modulair opgezet, uitbreidbaar en ook wel behoorlijk innovatief als je kijkt de manier waarop staal toegepast wordt met het spaceframe, maar ook het glas. Zoals ik al zei, ja, die modulariteit die omarmen we inmiddels natuurlijk ook weer, omdat dat een goede manier is ook om weer duurzame gebouwen te maken. Je ziet hier hoe het ooit uitgebreid is, naarmate het gezin Bentham uitbreidde, werd ook de woning uitgebreid. Een ander mooi project waar ik ook zelf heb aan het mogen werken met een supergoede constructeur, Lars Lovaakaar, is deze kap bij het Centraal Station van Amsterdam. 360 meter lang, ongedilateerd. Ik denk echt een super project. Daaronder ligt de Noord-Zuidlijn, waar we als bureau ook heel wat jaren hebben mogen slijten. En nu reeds een aantal jaren succesvol in gebruik. Ook andere ambachten worden, ja, bij ons omarmd om toe te passen. Dit is de langzaam verkeerspassage bij Amsterdam Centraal. Een verbinding tussen stad en het IJ. We hebben een hele comfortabele tunnel van willen maken. Dus aan de rechterkant zie je allemaal ja, roosters met de achtergeluidsabsorberend materiaal. Dat zorgt eigenlijk voor een hele comfortabele akoestiek in zo'n tunnel. En de andere kant is helemaal met tegeltjes bekleed, met de hand beschilderd. 80.000 stuks en nou, daar zien jullie zo meteen nog wel even wat van langskomen. Een andere Stedelijk Museum, de Badkuip, waar we geëxperimenteerd hebben met kunststofcomposiet. Dus een ja, helemaal naadloos oppervlak. Superglad. Het gebouw staat er inmiddels denk ik ook al in bijna 10 jaar en het ziet er echt nog steeds supergoed uit. Op kleinere schaal hebben we dat kunststof doorgezet, bijvoorbeeld in Nijmegen, Radboud Universiteit, faculteit rechtsgeleerdheid. Een heel, ja, voornaam gebouw in het groen, wat echt uitziet als een paviljoen. Heel open en transparant met hele grote luifels, ook van kunststof gemaakt, 3,20 meter lang en 3,5 meter diep. En het ziet eruit als een paviljoen, maar als je binnenkomt, dan blijkt het gebouw dus opeens uit 6 lagen te bestaan. Dus we zijn een deel de grond ingegaan en hebben een deel erbovenop gezet. Ja, dit is een gebouw, je ziet nog echt een klassieke bibliotheek erin, want juristen en die rechten, jongens en meisjes, die willen tussen de boeken werken. Waar alle, ja, andere universiteiten overgaan op digitaal, wordt daar nog tussen de boeken gewerkt. De vraag was om een gebouw te maken wat de student langer aan het gebouw zou binden. Het mooie is dat nu op corona nagelaten, maar om 10 uur 's avonds, als het gebouw dicht gaat, dan moeten ze dat gebouw ook echt leegvegen. Renovatieproject op de Zuidas. Dit is een gebouw in 1983
72, meen ik, wat geloof ik de Zwarte Weduwe genoemd werd op de Zuidas. Dat hebben we voor de Goede Doelenloterij helemaal verbouwd en uitgebreid. Die organisatie zat in allerlei panden langs het Vondelpark en we hebben gezegd, nou, we nemen voor jullie dat Vondelpark mee naar de Zuidas. En hebben het dak gemaakt met een heel mooi bladerdak van aluminium eronder. Waar het licht op een hele mooie gefilterde manier het gebouw binnenkomt. Net klaar is het nieuwe hoofdkantoor voor ING in Zuidoost. We hebben daar echt een stuk publieke ruimte aan de stad teruggegeven. We hadden het gebouw helemaal rechts op de stoep mogen zetten. Maar we hebben hem wat teruggeduwd ten opzichte van de straat. Zodat je echt een publiek park hebt. Dat park loopt ook helemaal door naar binnen. En Hofman Dusje daar heeft een heel mooi interieur gemaakt. Met platforms. Het is een bouw van 45.000 vierkante meter, maar zo voelt het niet. Dit is echt een technisch gebouw, een datacentrum op het Science Park. Dit is eigenlijk het ontwerpen van een machine en dat vinden we leuk. Dus we worden echt graag uitgedaagd om samen met andere adviseurs en opdrachtgevers echt letterlijk te stoeien. Hoe kan je nou een optimaal functionerend gebouw maken? En dit staat echt helemaal in dienst van techniek en dataopslag. Is in principe ook een publiek gebouw, zeggen, want allemaal bezoeken we dit gebouw dagelijks als we met onze smartphone bezig zijn of aan het gamen zijn. Het gaat allemaal via die datacentra. Op een steenworp afstand zijn we nu een gebouw voor de Universiteit van Amsterdam aan het realiseren. En dit wordt wel een stoer gebouw. Dit is helemaal modulair, circulair, energie-neutraal. En dit is eigenlijk echt letterlijk een stalen stellingkast wat we maken. Dus die hele staalconstructie staat op zichzelf. En die vloeren die liggen daar wijze van spreken los in. En die kun je dus ook weer later eruit halen. Dus dit is echt helemaal een gebouw wat remontabel ontworpen en gemaakt is. We zien hier een plaatje van het interieur. En dit is eigenlijk het interieur zoals het nu gebouwd is. Dus je ziet op een aantal plekken komen er kanaalplaten in te liggen. Die krijgen geen druklaag, dus die kunnen er later ook weer uitgehaald worden. En daar waar de belasting wat minder hoog is, maken we een houten vloer. We hebben ook geëxperimenteerd of we met bestaand hout het kunnen maken. Dan moet het ook voorradig zijn. Hetzelfde geldt voor kanaalplaten. Dus dit wordt echt een super, super interessant gebouw in de gaten te houden. Woningbouw doen we nu ook meer. Dit is een woontoren met een betonnen kern met allemaal houten units die er aangehangen worden. Dit is het laatste project wat ik hier laat zien. Dit is een heel groot woningbouwproject in Praag. Rondom een binnentuin, wat ook echt helemaal volgens een vaste module opgezet wordt. Dat is wel denk ik de toekomst. De toekomst ook in Nederland voor de woningproductie die we toch met elkaar omhoog moeten zien te krijgen. Goed, Museum Arnhem. Het lettertype gaat niet helemaal goed, maar geeft niet. Ik laat een heel groot deel zien van de visiepresentatie die wij in 2016 alweer gegeven hebben. En ik heb hem even teruggekeken en eigenlijk is die visie die we toen gaven, die onderdeel was van de architectenselectie, is eigenlijk helemaal onveranderd. Dus wat dat betreft kun je zeggen, het idee wat we toen hadden, wordt nu ook echt gebouwd. Wat voor het museum belangrijk is, is uiteraard de collectie en wat daar allemaal plaats moet kunnen vinden. We hebben te maken met een monumentaal gebouw en we hebben echt een supermooie plek die zowel stedelijk als landschappelijk is. Kijk, als je kijkt naar de locatie, wat kunnen wij daarmee doen? De collectie en activiteiten dan. De collectie ga je gelukkig als architect niet over. Dat is iets wat het museum heeft en wat ze graag willen tentoonstellen. Dus je moet vooral zorgen dat je ruimtes maakt die geschikt zijn voor de collectie die ze hebben. Hier zien we een tentoonstelling van Bas Kosters die ze hadden. Ze hebben veel magisch realistisch werk, kunst door vrouwen en ook een sieradencollectie. Dus het is wat dat betreft misschien soms een wat kleinschaliger werk wat ze laten zien. De ervaring die we hebben bijvoorbeeld met de Pont, maar ook met het Stedelijk Museum. Dus het gaat er echt om de ruimtes te maken die helemaal ten dienst staan van de kunst. Dit is het plaatje van het Stedelijk Museum. Nou, we zagen net de badkuip aan de buitenkant. En ik zeg wel eens, aan de binnenkant, in dit soort musea, moet je niet lastiggevallen worden met architectuur. Dan hebben we een monumentaal gebouw. Een gebouw uit 1872 ongeveer, van architect Oudshoorn. Die ook het Glaspaleis in Amsterdam ontworpen heeft toen. Dit gebouw is ontworpen als herensociëteit. Dus een sociëteitsgebouw met een prachtige tuin eromheen.
een gebouw dat zich echt dus ook opent naar die tuin, waar je kan verpozen, zoals dat toen heette. En wat alleen redelijk snel alweer omgevormd is naar een museum. En een museum is echt een heel ander gebouwtype. We zien hier dat al die openingen die in dat gebouw zaten, allemaal dichtgezet zijn. Dus van een heel extravert gebouw is het een heel introvert gebouw geworden. Hè? Een introvert omdat je natuurlijk allemaal expositieruimtes nodig hebt met vooral wandoppervlak waar je dingen kan exposeren. En dat was natuurlijk ook de opgave, hoe kan je dit gebouw respecteren? Je kunt het niet helemaal in oude staat herstellen, want daar is de functie niet naar. Maar hoe kan je hier op een respectvolle manier mee omgaan? En tot slot, denk ik, een van de grootste cadeautjes is de locatie. We zien hier Arnhem op de achtergrond, aan de rechterkant de rivier de Rijn. We zien het museum en aan de linkerkant de Veluwe. Het ligt dus echt op die overgang tussen Veluwe en Betuwe. En dat is op een oude stuwwal. Het is ongeveer een hoogteverschil van 20 meter. Dat is ooit ontstaan door ijsafzettingen. Die hebben de grond omhoog gedrukt. En het zit dus echt tegen het centrum aan. En tegelijkertijd dus heb je die wijdheid van de omgeving en het uitzicht over de Rijn en de Betuwe. Dus dit is een van de uitzichten die je had vanuit de bestaande Rijnzaal. Dat was een bekende zaal in het bestaande gebouw. En je kan kijken richting het westen en je ziet in de verte de spoorbrug over de Rijn bij Oosterbeek. Maar aan de andere kant van het museum heb je die museumtuin en heb je zicht op de uiterwaarden aan de overkant. En kijk je dan weer iets verder de hoek om, dan zie je de beide stadsbruggen van Arnhem. En als je nog iets verder de hoek om zou kunnen kijken, wat helaas toen niet kon, dan kan je ook de Eusebius, de kerktoren van het centrum van Arnhem zien. Dus dit zijn echt een aantal plekken. Dit is de kant van de Utrechtse weg. Dus aan de stadskant heb je een soort stadspark. En je ziet dat ensemble van gebouwen, de bestaande gebouwen in de oude vleugel, dat die een hele mooie beeldentuin opsluiten. Je ziet in panorama. En dus tegelijkertijd heb je die wijdheid en die openheid en die beslotenheid van die beeldentuin. En die beeldentuin is ontzettend belangrijk ook voor het buiten exposeren van kunst die ze hebben. Er staan ook een aantal hele mooie monumentale bomen. En het Museum Arnhem heeft ook de traditie om verschillende activiteiten te organiseren. Dus die tuin wordt ook echt gebruikt tijdens openingen, maar ook tijdens andere manifestaties. En ook nadrukkelijk heeft hij een rol dus voor de Arnhemmers en voor de buurt. Dat was voor het museum natuurlijk ook belangrijk om dat nog te kunnen blijven doen op de juiste manier. Hier zien we even het hoogteverschil. We zien op de voorgrond de vleugel van Hubert-Jan Henket, die ooit gemaakt heeft. Dat is eigenlijk een soort prefab containerbouw die gemaakt is. En op de achtergrond zien we de Escher Zeevleugel, die dus in de jaren 50 denk ik, van de vorige eeuw gebouwd is. Maar ik moet wel even erkennen dat wij een beetje de twijfelachtige reputatie hebben als bureau dat wij twee gebouwen van SUC gesloopt hebben. Dus deze en die ook bij het Stedelijk Museum. Sorry. Hier zien we het vanaf de Rijn. Het is een gesloten volume ook. Het is weinig nog interactie. En waar de gemeente natuurlijk ook nu mee bezig is om te kijken hoe is die verbinding tussen de Rijn hier en de... het hoger gelegen deel bovenover heeft dat weer goed met elkaar kunnen verbinden. Maar dit is ook aan de andere kant, aan de westkant. Als je hier dus loopt, dan heb je echt het idee alsof je midden in de Veluwe zit. Dus je kijkt hier echt tussen beukenbomen door, die eeuwenoude beukenbomen die daar staan. Dus je hebt al deze verschillende landschapstypen direct rondom dat gebouw en daar willen we heel graag iets mee doen. Dus het voorstel wat we gedaan hebben is eerst even voor het beeld even de bomen wegdenken. Dan heb je het bestaande gebouw met de twee vleugels. Die halen we er weer af. Dan zeggen we die koepel, dat is echt het hart van het gebouw, het centrum van het gebouw. Die is nu een beetje dichtgebouwd, die gaan we weer openmaken. Dus de vensters die daar oorspronkelijk in zaten en ook op de begane grond gaan we die deuren allemaal weer opengooien. Zodat het echt weer het hart van het gebouw wordt en dat ook de ontvangstplek wordt. Dus dat is waar je het museum binnengaat, zowel vanaf de Utrechtse wegkant als vanuit de tuin. Nou, dan was er een vraag voor uiteraard het uitbreiden van het programma, dus wat meer expositiezalen. En er waren een aantal voorstellen gedaan door het museum zelf, waaronder ook een beetje gehint werd op graaf het in die stuwwal. Dus dat zou er dan eventueel zo uit kunnen zien.
Alleen in de analyse die wij deden, is dat ja, je kan het ingraven, maar dat ziet dan ongeveer zo uit. Maar dan kijk je vooral naar het autoverkeer wat daar onder rijdt. En dat moet je dus niet doen. Je moet dus hoger gaan zitten. Op het moment dat je hoger zit, dan heb je dat wijdse uitzicht over de uiterwaarden en over de Rijn richting Oosterbeek. Dus dat was voor ons eigenlijk toch aanleiding om te zeggen, nee, we gaan proberen wat allemaal te organiseren op die stuwwal. Kunnen we ook een helemaal gelijkvloers museum maken. Dat is toegankelijkheid ook prettig. En laten we het monumentale, de monumentale stuwwal, een miljoenen jaren oud monument, laten we zoveel mogelijk doen. Maar goed, dan zitten we wel met een aantal nieuwe zalen die dan in die tuin liggen. Hoe verbind je die met elkaar? Hoe verhoudt ze dat ten opzichte van de tuin? Dus we hebben toch gemeend, we gaan het weer organiseren aan de westkant. Maar daar was niet genoeg plek, ook op deze manier niet. Maar je ziet wel dat als je dit doet, dan heb je die blootheid van die museumtuin nog weer intact. Toen de truc die we gedaan hebben, is dat we een van die zalen hebben we aan de Utrechtse wegkant gelegd. Daarmee konden we ook een nieuw beeld creëren voor het museum aan die kant. Dus als je komt vanuit het westen of naar het Oosterbeek, dan zie je daar het museum ook. En tegelijkertijd was het voor ons een mogelijkheid om onder dat programma wat je dan hebt, daar al het later los activiteiten en technische ruimtes te maken. Die heb je dan ook niet op Maaiveld. En die verstoren dus ook niet de museale route die je dan door die gebouwen kan maken. We hebben ze iets uit elkaar geschoven, zodat we ook door die gebouwen interactie tussen die verschillende landschapstypes of met het museum zelf konden maken. We hebben net even die ronde gedaan. We hebben al die verschillende landschaptypen gezien. En die kan je dus vanuit dat nieuwe volume, kan je die allemaal zien en ervaren. Dat hebben we in één groot volume gestopt. We wisten toen nog niet precies hoe we dat zouden doen. Of dat misschien met een dak of een vloer zou zijn. Maar wel is belangrijk dat die volumes een duidelijke expressie zouden krijgen. We hebben toen ook een split gemaakt, dat is een van de dingen die wel veranderd is, in die koepel, dat alles wat aan de westkant zit is museum en alles wat aan de oostkant zat, dus aan de stadkant zou horeca worden. Dus die oude zalen in de oostvleugel zouden restaurant maken, wat zich ook weer zou openen naar de tuin. En wat we een soort toegift hebben gedaan door een podium, theatertrap, dwars door het gebouw te maken, waarmee je vanuit de tuin dus door het gebouw kon lopen en het uitzicht zou hebben richting Oosterbeek, richting die spoorbrug. En andersom heb je dus een tribune waarmee je dus manifestaties in die tuin kan volgen. Eendachtig dus dat het museum van alles wil organiseren, daar is dit een mooie toegift. Op zo'n manier maken we dus een gebouw wat zowel vanuit de stad als vanuit de tuin, van onderlangs, van beneden of vanuit het westen, weer toegankelijk wordt en zich opent naar de bezoeker en de gebruiker. We hebben dat toen gevisualiseerd door een wandeling. Dus stel je komt vanuit de stad, kom je daar aan, wat zie je dan? Dan zie je hier het museum, je ziet de oude vleugel, je ziet de koepel. En je ziet een beetje vaag, niet te prominent. Zie je op de achtergrond die nieuwe vleugel. En je ziet misschien nog niet helemaal dat die best wel ver uitkraagt over de stuwwal. Maar dat is ook een beetje de verrassing die je dan wil creëren. Maar dan ga je het museum in van twee kanten. Dus vanaf de Utrechtse weg of de tuin. En dan kom je in die koepel. Voor de mensen die wel eens in het museum geweest zijn, dit was helemaal dichtgebouwd. Dus ook je ziet de hele mooie kolommen, ik denk dat Christa zo meteen nog al iets over zegt. Maar die waren helemaal ingepakt met wanden om maar zoveel mogelijk te kunnen exposeren. En die ramen die je allemaal ziet, die waren ook allemaal dicht. En die koepel, die vielde naar boven, de koepel, die was ook een stuk kleiner. Dus dat hebben we echt weer helemaal, hebben we echt weer open willen gooien. Nou, dan ga je via de museale zalen in de westvleugel, die we goed deels weer restaureren, kom je in de nieuwe vleugel. En in de nieuwe vleugel, hier, wat ik al even noemde, hier heb je echt gewoon zalen waar je geconcentreerd van de kunst kan genieten. Dus hier ook verder geen drukdoenerij, maar mooie zalen, goede verlichting, waar het museum alles kan doen wat ze willen. Ga je die zaal uit, dan hebben we wel op een aantal plekken dat contact met het landschap mogelijk gemaakt. Dus hier zit een galerij, die zul je zo meteen in de uiteindelijke uitvoering niet helemaal meer zien in deze vorm. Maar hier zit je echt direct
ja, met je hoofd al in die bomen. Loop je weer iets verder, dan heb je hier een zaal waarin je ook weer het uitzicht richting de westen hebt, maar wat meer gefilterd tussen de bomen door. Dus met al die tussenruimtes die we hebben tussen de zalen, daar gebeurt iets bijzonders met interactie tussen gebouw en landschap en bezoeker. Dit wordt de nieuwe Rijnzaal. Dus we hebben de oorspronkelijke Rijnzaal ongeveer op die plek gehandhaafd, maar het ziet er iets anders uit. En je ziet hier dus onder dat balkon waar je met die trap naartoe kan. Dus je hebt hier dat oorspronkelijke uitzicht vanuit het museum, maar je kan ook dus dat uitzicht nog een keer beleven, één niveau hoger. Dit uitzicht krijg je als je een kaartje koopt en het museum ingaat. Het uitzicht daarboven is voor iedereen toegankelijk. Nou, dan in de zaal die je helemaal uitkraagt over de stuwwal. Dat wordt een daglichtzaal. Daar komt zo meteen licht van boven. En we hadden toen gedacht dat we op die hoek in die zaal nog uitzicht zouden maken richting Arnhem. Maar in overleg met het museum hebben we besloten om toch deze zaal in principe dicht te maken en het uitzicht net om de hoek te leggen als je de zaal uitloopt. En dit is ook weer gedaan om dus niet afgeleid te worden van de kunst die je in die zaal kan zien. Zo kun je weer teruglopen naar het hoofdgebouw. En dan heb je dus weer een ander beeld, weer een ander uitzicht. In dit geval op de monumentale rode beuk die prominent in de tuin staat. En hier kijk je dus ook, het is weer een hele andere schaal, maar hier kijk je direct de beeldentuin in. En dan is er een galerij, dan zie je echt de oudbouw en dan kun je zo meteen de tuin inkijken. En hier staan straks allemaal beelden tentoongesteld. Dus dit is weer een ander soort landschap wat je ziet en weer een heel ander soort beleving. En daar hebben we het wel echt op ontworpen. Het is eigenlijk een heel klein gebouw. Ook de uitbreiding is niet heel groot. Maar je gaat hier echt zometeen ontzettend verschillende dingen kunnen zien en beleven. En zo leggen we het ook wel eens uit. Dat gebouw is natuurlijk een heel eenvoudig rechthoekig volume wat we daar neergelegd hebben. Maar het effect is, denken wij, maximaal. Je kan dan in dat oorspronkelijke ontwerp kon je via een soort serre kon je weer teruglopen naar de oudbouw. Die serre is dan helaas uitbezuinigd. Maar goed, die kan er later wel weer alsnog tegen aangebouwd worden. En dan zou je dus via de tuin, heb je weer via het terras met horeca, heb je zicht op die prachtige uitkragende vleugel. Dit is nog even het plaatje van het terras. En hier heb je dus de trappen en kun je dus doorlopen dwars door het gebouw heen. En zo hebben we eigenlijk de visie gepresenteerd. En is die dus ook, zijn wij als bureau geselecteerd om het verder uit te gaan werken. Nou, in die uitwerking, ik ben bijna klaar. In die uitwerking is er dus niet zo heel veel veranderd. Je ziet in dit plaatje dat de serre er niet meer aan zit, of de serres. Je ziet hier ook een aanzet tot een gevelbeeld. Daar hebben we ons niet zo uitgesproken in de visie. En we zien hier in de plattegrond. Dus in opzet is het een beetje hetzelfde. We zien een aantal zalen in de nieuwe vleugel die ook te compartimenteren nog zijn. De constructie is zo gemaakt dat die in de, daar zal Chris zo meteen meer over vertellen, vooral in de langsrichting zit. Dus in de dwarsrichting relatief weinig constructie, zodat je daar een grotere of kleinere zalen kan maken. En we hebben dus een aantal tussenzalen gemaakt. We zien de oude vleugel, die westvleugel van de oudbouw, zie je dus het gebouw insteken. En daar ontstaat dus een nieuwe zaal waar je zowel uitzicht hebt op het landschap als op het bestaande gebouw. Dit is de trap. De trap is uit het gebouw geschoven om nog voldoende ruimte in het gebouw te maken. Maar heeft nog steeds wel die tribunefunctie en je kan er nog steeds doorheen lopen. En je ziet dat die rand aan de bovenkant die is wat dikker geworden. En dat is, zullen we zeggen, de constructeurs schuld. Dus dat mag hij zo meteen gaan uitleggen. nog even tot slot even de gevel. We hebben gevel heel erg gezocht van wat is nou een passend materiaal voor die plek. En met name de dynamiek van die plek tussen Veluwe en Betuwe, die overgang. We zien hier een luchtfoto van Arnhem en in de bocht aan de linkerkant zie je het museum liggen. Dus daar zit ook een soort kleurverloop in. Dus dat kleurverloop hebben we eigenlijk gebruikt door te zeggen, kunnen we die gevel niet een verloop in kleur maken, een gradiënt geven die een beetje aardse kleur heeft aan de Veluwekant en naar meer blauw-wit gaat naar de Rijnkant. Dat is een soort knipoog ook naar die gletsjers, die ijsafzettingen. Het beste materiaal nog te doen is toch met keramiek. Dus we zijn weer bij Tichelaar en Makkum langs geweest.
Hier zien we de proef liggen. Nog niet helemaal de goede kleuren, maar het lijkt er echt. Dit is bijna zoals het zo meteen erop komt. Dus we zien wat donkere kleuren aan de achterkant, aan de Veluwekant. En die hele lichte, bijna eile kleuren aan de Rijnkant. Het mooie van dit materiaal is, dus ook hier gaan trouwens volgens mij 80.000 tegeltjes zometeen op het gebouw. Die worden allemaal met de hand geplakt. Maar geen enkel tegeltje is hetzelfde. Dus dit procedé met dit glazuur, dat is een soort instabiel glazuur. Door het verhitten daarvan ontstaan er echt allerlei verschillende soorten tegeltjes met verschillende kleurschakeringen. Zodat van een afstand zie je de subtiele kleur, het subtiele kleurverloop, maar kom je steeds dichter bij het gebouw. Dan zie je dat het dus ook in kleur en materiaal en textuur eigenlijk ontzettend rijk materiaal is. Hier is nu aangebracht op het overstek bij de Rijn, nog met een geel doek daarvoor. Hij wordt niet gevoegd, dus ze worden gewoon op het gebouw gekit. En dit wil ik toch nog jullie even geven. Dit is een van de uitzichtpunten als je zo meteen vanuit de oudbouw de nieuwe vleugel inloopt. Dan heb je dit uitzicht. En je kan je wel voorstellen als hier zo meteen ook nog wat groen is. Maar zelfs nu is het ook, als je door die bomen heen kan kijken, echt een spectaculair uitzicht. En dit is het uitzicht zo meteen vanaf de punt van de vleugel. Dus we zien de stadsbruggen. We zien het centrum aan de linkerkant. Achter de boom zie je net de kerktoren. Dus dat wordt absoluut een super, super museum, een super plek om zo meteen te bezoeken. Bij de architectenselectie werd ons gevraagd, dus in 2016, hoe constructief, hoe gaan jullie dat doen? Want toen hadden we nog 20 meter uitkraging. En toen heb ik gezegd, dat kan niet zo moeilijk zijn. Het is net als een pen, je legt hem op tafel. Of je kan hem makkelijk voor een derde over de rand heen schuiven. Dus appeltje eitje. Goed, daar gaat Chris wat over vertellen. Dank jullie wel. Zijn er geen vragen? Mag ik nog een vraag stellen? Ja, graag. Ik vind het een super interessant gebouw. Ja, moet ik even gaan staan? Ja, misschien wandelen. super interessante presentatie, Joost. Wat we in heel Nederland zien is dat er meer aandacht komt voor musea, voor gebouwen. Want Amsterdam, dat loopt natuurlijk onheffend met al die prachtige musea die we hebben. We moeten geloof ik de mensen al gaan afremmen om er naartoe te gaan komen. Is dat eigenlijk een beetje het idee van Arnhem om zich daarmee meer op de kaart te zetten? Oh ja zeker. Ja, kijk, ik denk de collectie hebben ze al heel lang. Dat is op zich een hele rijke collectie. Maar natuurlijk, voor Arnhem is het belangrijk om met dit museum zo meteen weer op de kaart te staan. Kijk, voor het museum is het natuurlijk ontzettend belangrijk om een tijdje dat ze geen gebouw hebben, dat ze nu eindelijk weer terug kunnen in een gebouw. Maar voor Arnhem en ook daarom deze plek, die echt tegen het centrum aan ligt, zal voor Arnhem zeker ook wel een hoop publiek naar de binnenstad trekken. En ze hebben het goede moment gekozen. Weet ik niet, in de zin dat er afgelopen. Ja, precies, dat klopt. Nou ja, helemaal gelijk. Ja. En wanneer gaan ze weer open? Wanneer kunnen we... De bedoeling is in het voorjaar. Volgend voorjaar, eind van het jaar, moet de bouw helemaal klaar zijn. Maar dat zal dan kunnen we echt genieten van het museum vertellen. En dan is de constructie natuurlijk helemaal weggewerkt. Daar had ik die vraag wel verwacht. Wij zitten af en toe wel inderdaad van, wij willen als bureau graag constructie laten zien. Maar in dit geval, dit gebouw moet echt helemaal ten dienst staan aan de kunst. En ook het landschap. En in dit geval, er zit behoorlijk wat constructie in. En dat is ook een beeldschone constructie, maar die leidt toch af van dat in alle rust kunnen genieten van de kunst. Dankjewel. Super. We gaan over naar de volgende spreker. Chris. Je moet even dat ding op, ik denk dat we een heel interessant verhaal hebben gezien. En hoe gaan we dit constructief oplossen met die grote uitkragingen? Ik weet dat architecten wel gek op grote uitkragingen. Precies wat jou net al liet zien. Je legt een pennetje neer en dan doet hij het wel. Maar je hebt toch vaak manshoge constructies nodig verdiepingshoog. Ik zag het al een beetje, Chris. Jij gaat ons vertellen hoe je dat allemaal weer voor de architect hebt opgelost. Hè? Want dat is natuurlijk altijd het mooie samenspel tussen constructeur en architect, denk ik. Om gezamenlijk tot iets moois te komen. Ja, dat zal ik doen. Dankjewel. Mijn naam is Chris Bosveld. Werd al even gezegd. Ik ben constructeur, projectleider, constructief ontwerper bij Pieters Bouwtechniek.
Pieters Bouwtechniek is vanaf het VO betrokken geweest bij Museum Arnhem. We hebben de constructie uitgewerkt tot en met bestek. En in de uitvoeringsfase zijn we als coördinerend constructeur, nou, niet als coördinerend constructeur, als hoofdconstructeur betrokken gebleven bij het project. En heeft ABT samen met Rotsbouw het verder uitgewerkt, echt tot de uitvoering. Nou, Pieters Bouwtechniek is een toonaangevend ingenieursbureau in Nederland. We hebben 5 vestigingen, ongeveer 170 constructieve ingenieurs, ook een bouwkundige afdeling in Haarlem, waar ongeveer 20 bouwkundige ingenieurs werken. Onze werkwijze kenmerkt zich doordat we graag samen willen werken, samen met het team naar goede oplossingen komen. De luchtkastelen van de architect waarheid maken, maar wel met de realiteit zien, zodat het ook echt gebouwd kan gaan worden. Dat vinden we leuk, ook voor architectuur, maar ook zeker voor de uitvoerbaarheid en de maakbaarheid. En ik denk dat al die aspecten in dit project wel goed samenkomen. Nou, Pieters Bouwtechniek doet een heel breed scala aan projecten. Grote kantoorgebouwen, beton, staal, hout, bijzondere houtprojecten, wat infrastructuur, maar ook renovaties. En ook dat komt redelijk samen in Museum Arnhem met het monumentale oude gebouw en de nieuwbouw met zijn constructieve uitdagingen. Nou, ik zelf ben betrokken geweest bij ook een breed scala aan projecten, bijzondere houtprojecten, villa's, houtoverkappingen, renovaties, Kaaspakhuis in Gouda, winnaar van de staalprijs, maar ook groot onderwijsgebouw in Tilburg en innovatieve oplossingen met printbeton en vezelversterkt, hoogsterkte beton voor de upgrading van een jaren 70 galerijflat in Den Helder. En natuurlijk middenboven Museum Arnhem. Museum Arnhem, met dit team hebben we eigenlijk het hele ontwerptraject doorlopen. Bent McCrouw als architect, Joost was er net al. Nederlands Ingenieursbureau als adviseur voor de installaties. Belangrijke speler, want het museumklimaat, ja, dat is een van de belangrijke aspecten in het museum. Dat het klimaat gewoon constant is, goed is. Dus die installaties hebben een belangrijke rol. Die komen er gewoon, dus daar moeten we als constructeur omheen werken. Of meewerken eigenlijk. Na het bestek is hoofdaannemer Rotsbouw aan de slag gegaan en die heeft eigen coördinerend constructeur ABT meegenomen voor de verdere uitwerking. Dat was ook de wens van de opdrachtgever van de gemeente Arnhem, dat wij als hoofdconstructeur controlerend betrokken bleven, maar dat de daadwerkelijke uitwerking door de aannemer zelf gedaan werd. De ligging van het project is net uitgebreid toegelicht door Joost, dus ik zal er kort doorheen gaan. Het ligt bovenop de stuwwal. Net ten westen van het station in Arnhem, dus dicht bij het centrum, maar wel met de uitzicht alsof je echt in het landschap zit. Joost liet net veel mooiere plaatjes zien dan ik. Deze zat er net ook in. Die bouwplaats maakt het wel een. De locatie maakt het ook constructief wel een bijzonder project, een uitdagend project. Een hele beperkte bouwplaats. We zitten op de rand van die stuwwal waar we iets neer willen zetten. Ja, we kunnen van alles bedenken, maar hoe gaan we het straks maken? Vanaf het begin af aan hebben we daarover na moeten denken. Hoe gaan we zorgen dat we daar op die rand van die stuwwal dit gebouw neer kunnen zetten? Ja, bestaande gebouw. Bestaande gebouw is gebouwd rond 1875. Dus echt oud, monumentaal, als herensociëteit. Gefundeerd op staal. Iets verder van de rand van de stuwwal, dus netjes op de zandgrond. En onder de westvleugel is een kelder aanwezig. Dus in dit project een beetje verwarrend, wat is een kelder? Wat niet, aan de Utrechtse wegzijde loop je er zo naar binnen. Aan de museumtuin moet je een trap naar beneden, ligt die onder de grond. Dus je ziet overal dat landschap terug. Op de begane grond kom je nu binnen in de koepel. En dat is een kleine ontvangsruimte. En verder is het museum. Veel dichte wanden, wat Joost net ook liet zien. Het bestaande museum heeft alleen in de koepel en de voorbouw een verdieping, een omloop in de koepel, waar ook weer metselwerkwanden staan, kom ik zo wel op terug. Alles om expositieruimte te maken, schilderijen ophangen, kunst ophangen aan de muren. In het nieuwe plan verdwijnt de vleugel van Henket aan de oostzijde, aan de stationszijde, en de vleugel aan de westzijde verdwijnt en daar bouwen we een nieuwe grote vleugel aan vast. Dat levert een aantal constructieve uitdagingen op. Dit plaatje is van het VO. Ik ga zo direct een stap terug naar de eerste ontwerpschetsen. Dit is het VO-plaatje. We hebben een tweelaagse kelder in het taluut van de stuwwal. Uitkragingen aan de Rijnzijde, grote uitkragingen aan de Utrechtse wegzijde, een wat kleinere uitkraging.
steekt een publiek toegankelijk balkon door het bouwvolume heen. En in de plattegronden op de laag min 1 zijn de kantoren en installaties gevestigd. Daar wilden we zo vrij mogelijk indeelbaar, zo min mogelijk kolommen. In de constructie helpt het ook, daar zullen we straks op komen. Maar zo vrij mogelijk grote vloeroverspanningen voor de begane grondvloer. En natuurlijk in de museumzalen, ja, wat Joost net aangaf. Het is een museum. Architectuur, constructie is echt ondergeschikt als je binnen bent aan de museumbeleving. Dus vrije ruimtes, constructie niet in het zicht. Betekent niet dat we geen elegante constructie willen maken. Maar je zorgt in ieder geval dat er geen vakwerken of kolommen midden in die ruimte komen staan. En het laatste wat ik wil behandelen is het openen van die monumentale koepel. Het was heel erg gesloten. Oorspronkelijk in de Herensociëteit was het een hele mooie, sierlijke, klassieke koepel. Met zichtbare constructies. En die openheid die moest terugkomen. Nou, de staalconstructie in de koepel. Links zie je een plaatje van een beurs ergens lang geleden. Waarin de oorspronkelijke, dat is een van de weinige plaatjes waarin de oorspronkelijke constructie van de koepel te zien is. Je ziet op de hoeken van de vides kolommen staan. Nog wat tierenlantijnen, slanke kolommetjes daaromheen, aankleding. En rechts een plaatje van hoe het was toen wij met het project begonnen. Dit zal ietsje later zijn, want er hangt niks meer aan de muren. Maar dichtgezet met wanden, expositieruimtes creëren. Weinig daglicht. Daglicht alleen van boven uit de koepel in dit geval. Maar veel wanden om schilderijen op te hangen. Ja. Mag ik een vraag stellen? Zeker. Heb je dat weer met de huidige normen, heb je dat weer allemaal gecontroleerd? Of heb je daar... Gedeeltelijk. Ik kom er zo op hoe we dat gedaan hebben. In die koepel zijn in het verleden diverse verbouwingen geweest. En je zou kunnen denken van nou, we maken wanden met al stutwandjes neer. En je kan wat kunst ophangen. Maar de wanden die er stonden, die waren ook dragend vanwege de verbouwingen. Dus dat had zijn uitdaging. Oorspronkelijk was er een omloop in de koepel aanwezig. Hoe werkt dat wijzen? Lastig, hè? Lastig. Hier zie je hem. Die liep van de gevel tot aan de kolommenrij. Die is voor een verbouwing in 2006. Van die verbouwing in 2006 is heel veel documentatie beschikbaar. Maar voor die verbouwing is er een eerdere verbouwing geweest. Waarbij die omloop vergroot is. En er een dus dragende wand ondergezet is. Zodat de kolommen niet extra belast zouden worden. En op de verdieping is ook een wand geplaatst in de lijn van die kolommen. Die overigens niet dragend is, maar wel gewicht geeft op de bestaande constructies. Nou, in 2006 in die verbouwing waren ze toch met verlichting bezig. Wilden ze die wand ietsje lager maken. Toen is er een staalconstructie ingeplaatst die omloop draagt. En die op de hoeken van die bestaande wanden afdraagt. En in het huidige ontwerp wilden we de koepel zoveel mogelijk open hebben. De vierde wat vergroten, maar helemaal terug naar die oude situatie was wat te veel van het goede. Want dat kostte gewoon te veel vloeroppervlak op de verdieping. Dus we hebben daar een tussenweg gevonden. Ook om de wanden weg te halen. De wanden te slopen, de vierde iets te vergroten. Is de belasting op die bestaande constructies wat gereduceerd. Daarvoor moesten we wat een beetje creatief rekenen. Wel met de veiligheid in acht nemen natuurlijk. We hebben daar in eerste instantie een ontwerpberekening gemaakt van de oorspronkelijke situatie volgens de oude methode. Het boek IJzerconstructies, een kleine afbeelding, stamt van net wat later als dat het museum is gebouwd. Een jaar of 20, 30 later. Maar met een controleberekening, met een dimensioneringsberekening, met de bestaande oorspronkelijke belastingen. Volgens die methode kwam ik wel op de dimensies die daadwerkelijk aanwezig waren van de kolommen. Dus dat gaf een beeld van wat is er nou oorspronkelijk op berekend. Nou, vervolgens hebben we gekeken naar wat doet de nieuwe situatie, de nieuwe belastingen volgens die oude methode. Nou, daar kwam je natuurlijk niet helemaal uit. Dat gaf wat overschrijding waarvan we dachten, nou, dat is niet goed. Dat moeten we misschien maar niet zo doen. De vloerbelastingen lager? Of de... Waarschijnlijk de vloerbelastingen waren wat lager. De omloop die we nu hebben is gewoon wat groter als dat die oorspronkelijk was. Dus er staat gewoon wat meer belasting op die gietijzeren kolommen.
Met het slopen van de wand op de verdieping bleek dat gelukkig de kolommen op de verdieping nog wel aanwezig waren. Dat die wand niet dragend was, maar dat die oude kolommen wel erin stonden. Terug naar die berekening. Vervolgens hebben we de nieuwe situatie volgens de nieuwe methode getoetst. Daarbij de partiële factoren volgens de nieuwe methode aangehouden. Dus veiligheid aan de belastingkant zit in die berekening. Veiligheid aan de materiaalkant zit in de lage toelaatbare staalspanning die we aangehouden hebben volgens de oude literatuur. En daarmee kwamen we er wel uit. Dus daarmee was volgens ons met voldoende veiligheid aangetoond dat, dat de constructie voldeed op deze manier. En daarmee kon die opengemaakt worden. Wens in de oude berekeningen kwam je op 50 newton per vierkante millimeter drukspanning. Okay, ja. En trekspanningen moet je echt proberen te voorkomen. Ja, ja. Dus is niet veel. Dus die hebben we ook in de berekeningen volgens de nieuwe methode hebben die 50 newton per vierkante millimeter aangehouden. In de oude literatuur staat er niets over dat dat inclusief zevenvoudige veiligheid is. Okay. Prima, wat, ja. Wat dat ook inhoudt. Ja. Dus die hebben we aangehouden. En aan de belastingkant hebben we dus ook nog de normale, moderne partiële factoren. Ja. Dus 1,2 op permanent en 1,5 op veranderlijk. Ja. Dan de nieuwbouw. Ja. De eerste schetsen van het constructief ontwerp op de SO-set van Bentham & Crowell. Hij kwam niet voorbij in de presentatie van Joost net. Maar de eerste tekeningen van de architect liet een uitkraan zien aan de Rijnkant van iets meer dan 20 meter. Aan de Utrechtse wegkant van iets meer dan 16 meter. Nou, spreekt voor zich dat je daar al heel snel aan vakwerken denkt. Onze eerste schetsen waren doorgaand vakwerk van Rijnzijde helemaal tot Utrechtse wegzijde. In balans op een eenlaagse kelder die op de stuwwal gefundeerd was op fundixpalen. Daar kom ik zo direct nog wel op terug. Die pakwerken lagen iets naar binnen, zodat de vloeroverspanning met een kanaalplaat gemaakt kon worden. Zodat die onderregel van de vakwerken geïntegreerd kon worden in de vloerhoogte. Nou, vervolgens ga je natuurlijk varianten schetsen van is dit nou de goede oplossing? Is dit nou een logische oplossing? Kunnen we die vloer op de uitkraging niet lichter maken met een dunnere kanaalplaatvloer? Dat betekent dat die minder kan overspannen, dat je dwarsliggers nodig hebt die dan de grote overspanning moeten maken. En leveren vooral hoge stalen liggers op, waarschijnlijk wat minder totaalgewicht naar de fundering, maar wel vrije hoogte inleveren. Ja. Hoe dik is die vloer geworden dan? Uiteindelijk 400 mm bij de grootste overspanningen. Er zitten heel veel variaties in, die komen zo direct bij het ontwerp wel. Nou, een variant die we bekeken hebben is uit museumindeling. In het plaatje wat je net zag gaan die vakwerken, in dit eerste plaatje liggen de vakwerken bijna 3 meter naar binnen. Dus dat, ja, dan moet je achter dat vakwerk nog een functie hebben van 3 meter breed. En in de plattegrond van de architect, ja, loop je in de museumroute door de vakwerken heen. Dus dat is qua museumbeleving niet meteen wat je wil. Gekeken naar wat als we het vakwerk aan de westzijde in de gevel liggen, wordt die vloeroverspanning wat groter, lukt niet meer met de kanaalplaat, zal je naar dubbel T-platen moeten. Kost ook weer wat meer hoogte, omdat je die toch op de vakwerken, op de onderregel van de vakwerken moet liggen. Nog een andere variant is overal die wat lichtere vloer toepassen met de hoge liggers. Bij alle varianten hebben we gekeken naar, hebben we de afwegingen gemaakt. Enerzijds, wat doet het met de museumindeling, met de bouwkundige indeling. Anderzijds, wat doet het in kilo staal? Want dat drukt gewoon uit hoe duur het wordt. Samen met hoogtes en constructiehoogtes die weer invloed hebben op de gevelhoogte. Nou, uiteindelijk deze overwegingen hebben geleid tot dit plaatje van het VO. Intussen was het programma in de kelder nog wat uitgebreid. Het depot is erbij gekomen. De kelder is 2-laags geworden. Er zitten ondersteunende functies en kantoorfuncties in de -1 kelder. En daarbovenop de stalen doos eigenlijk. Waarbij de kelder ook aan de Utrechtse wegzijde wat vergroot is. Waardoor de uitkraging daar een stuk kleiner werd. Een stuk vriendelijker voor de kilo staal.
in de plattegronden leverde dat op dat we aan de Rijnzijde eigenlijk een groot vakwerk met een grote uitkraging in de gevel hadden op as 1. En een vakwerk tussen de museumzaal en de verkeersruimte op as 2. En in de verkeersruimte heb je het uitzicht naar Arnhem, dat in een van de laatste plaatjes van Joost naar voren kwam. Aan de Utrechtse wegzijde kunnen de vakwerken in beide gevels liggen, want daar hebben we in de onderbouw wat meer mogelijkheden om de vloeren, de zware vloeren op te vangen. De kelder, nee, daar kom ik zo op. Daar kom ik hier op, inderdaad. De kelder is gefundeerd op Fundex goudinjectiepalen. De grond is ontzettend zandig, grindig vanwege de stuwwal. Maar omdat we zo dicht op het randje zitten, moet je voorkomen dat de stuwwal afglijdt. En moet je toch naar een dieper niveau om te funderen. Die tweelaagse kelder die pakt al een hoop van het hoogste verschil op. Maar nog steeds moeten we nog wat dieper funderen langs die rand. Wij hebben er in het ontwerp voor gekozen om het hele gebouw dan op palen te zetten. Rotsbouw heeft samen met ABT dat geoptimaliseerd naar een paalplaatfundering, waarbij alleen langs de randen die zware palen toegepast zijn en over de rest van het gebouw de draagkracht van de toch goede ondergrond gebruikt wordt. En zijn het dan boorpalen? Wat voor palen? Het zijn boorpalen. Een stalen buis geboord, trillingsvrij vanwege het monument ernaast. Geboord ook vanwege de grondslag. Geheide palen krijg je gewoon niet door die lagen heen. Zo hard is het. Ja, dat kan me voorstellen. Het landschap geeft met zijn hoogteverschillen geeft flink wat uitdagingen. De bestaande vleugel die steekt echt in het nieuwe volume. Daar bouwen we vlak naast met de tweelaagse kelder. Die steekt zeker een verdieping onder de bestaande funderingen. Daar hebben we in het ontwerp een injectiemassief onder ontworpen. Zodat dat blijft staan en je vrijwel verticaal kan afgraven daarnaast. Zodat je vlak langs die bestaande vleugel de nieuwe kelder kan maken. En in het landschap was een gedeelte wat nog weer lager lag dan de onderzijde van die tweelaagse kelder. En dat stuk van die stuwwal van het terrein moest dus weer aangevuld worden. Dat is het groene gebiedje hierin. Ja, in de indeling van die vakwerk is eigenlijk al de indeling van de zalen te zien. De twee openingen waar de diagonalen niet lopen zijn de verbindingen met het landschap eigenlijk. Het balkon en de zone waar je via het venster op het groen kijkt. En tussen die zalen is mogelijkheid om, daar zijn dwarswanden, daar is de mogelijkheid om de zijdelingse stabiliteit te voorzien. Vervolgens zijn we het deo uit gaan werken. Dat bleek het toch allemaal wel wat duur. Het moest bezuinigd worden. Toen hebben we onderzocht wat is de invloed van, vooral op de kilo staal, van het verkleinen van de uitkraging en het verkleinen van het gat waar het balkon door het gebouw steekt. Verschillende varianten bekeken. Uiteindelijk is het vakwerk toen met 1,8 meter verkleind. De daglichtzaal die volledig op de uitkraging zat en die exact gelijk was aan de uitkraging, die is wat naar binnen geschoven. Daarmee is ook, kan ik hem aanwijzen, deze wand meegeschoven. Dat is een plek waar de stabiliteit geregeld wordt van de hele uitkraging eigenlijk. Die schoof mee, maar die is dus meegeschoven over de rand van de kelder heen. Dus daar moesten weer extra diagonale, extra kolom ingezet worden om dat mogelijk te maken. Bijkomend voordeel daarvan, de constructie is, het vakwerk is gedacht in HD-profielen, zware, vrij compacte profielen, die erg geschikt zijn voor het opnemen van de normaalkrachten, wat minder geschikt zijn voor normaalkrachten en buiging. Het voordeel is van deze aanpassing is dat de overspanning hier ook gereduceerd wordt, waardoor die maatgevende positie voor de HD-liggers wat gunstiger wordt. Heb je nog overwogen om het in een hoogsterkte staal te maken? Nee, hebben we niet. S460 of zoiets? Nee, het is S355. Ja. En we hebben, ik denk dat in het ontwerp wel zijdelings ernaar gekeken is. Maar dat het ook vrij snel gepasseerd is. Ik weet niet precies waarom. Stabiliteit wordt hier geregeld. Nou, ik neem jullie heel snel mee. Ik zie dat de tijd gaat snel. Nee, de tijd zat toen. Je weet niet wat er nog komt. Oh, ja. Jawel. Je hebt hem gezien. Goed zo. Ik neem jullie snel mee door het besteksontwerp. Dat is eigenlijk wat er gebouwd moest gaan worden. En, de kelder, betonnen bak,
In de onderste laag van de kelder is het depot gevestigd. We moeten een ontzettend stabiel klimaat hebben. Dus we hebben gedacht daar een betonnen bak onder de grond. In overleg met TGMR, de klimaatadviseur. Ik weet niet meer precies de termen, maar een passieve kelder. Dus eigenlijk was de gedachte van we isoleren hem niet. Hij zit onder de grond, hij heeft gewoon een constante temperatuur. Dat gaat goed. We hebben niet te maken met grondwater, omdat we dicht op die stuwwal zitten. Maar wel met bocht van oppervlaktewater, regenwater dat langs die kelder komt. Dus gedacht massieve betonnen kelderbak. Dat is gewoon de beste oplossing. Goed basement maken voor die constructie die erop komt. Stabiliteit in de kelder wordt geregeld door de betonnen dwarswanden. Stabiliteit in de andere richting uiteraard door de lange wanden in de andere richting. Op de begane grond, op de min 1 kelder zijn de kantoren gevestigd. In die onderste laag hadden we de mogelijkheid om in het midden van de kelder nog een dragende lijn te maken, waardoor de vloeren uitgevoerd konden worden in kanaalplaat 320. Vanwege de iets beperktere overspanning was hoger in het gebouw. Je ziet de verdikking in de kelderwanden en de kolommen waar de zware vakwerken op staan. Die staan helemaal door tot aan de fundering uiteraard. Stabiliteit wordt wederom op die assen geregeld. En die dragende lijn in het midden bestaat uit stalen liggen die geïntegreerd wordt in de vloerhoogte. Vanwege de vloerbelasting en de overspanningen die toch in het depot waar ook eisen waren aan hoe ver de kolommen uit elkaar moesten zodat de stellingkasten erin konden, steken ze wel wat onder de vloer uit. Dus schotten, oplegplaten, alles zit erin. Dit plaatje doorsneden van de middenas is te zien dat aan de Utrechtse wegzijde konden we over 2 lagen die middenas toevoegen. Aan de Rijnzijde vanwege de kantoren, de installatieruimtes waar we eigenlijk geen constructie in wilden. En vanwege het contragewicht voor de grote uitkraging was het wenselijk om daar geen ondersteuning van die middenas te hebben. Zodat er maar genoeg massa ligt op die vakwerken. Heb je nog overwogen om een kolommetje toch iets onder die uitkraging te zetten? Of kreeg je een ruzie met de architect? Ik kreeg ruzie met Joost. Uiteraard is het in de bezuinigingsopties voorbij. Gewoon, je zet er een kolom onder. Een van de moeilijkheden is natuurlijk die stuurwal. Hè? Van hoe ga je op die helling dan zo'n kolom funderen? Want eigenlijk mochten we niet aan die stuurwal komen. Die stuurwal is het beste. Iets in de ondergrond is het ontzettend draagkrachtig, maar er ligt een vrij losse laag op waar je eigenlijk niks mee kan. Als je hem belast of je haalt de bomen weg en het regent een keer, dan schuift het boel weg. Dus het is een heel gevoelig ding. Kom ik zo in de bouw ook, in de voorstel voor de bouw ook. Ja. Op de begane grond, grote kanaalplaatoverspanningen, kanaalplaat 400 aan de Rijnzijde, ligt op de onderregel van de vakwerken. En je ziet aan de onderzijde van de tekening dat de vloer nog wat doorloopt voorbij het vakwerk. Het vakwerk ligt op, dan gaan we weer deze as. De vloer loopt door tot hier. Die overspant natuurlijk waar die boven de kelder ligt van de onderregel naar de kelderwand. Maar boven de uitkraging kraakt die echt uit aan de vakwerken. Dus haaks op de vakwerken zit er nog een uitkraging waar nog een wat lichtere kanaalplaat op ligt. Momentvaste knopen in stalen liggers aan de vakwerken. Stabiliteit hier in de dwarswanden van de expositiezalen. In de kopgevels. En heel even terug naar dit plaatje. Ik weet niet of het goed zichtbaar is. Maar hier hebben we de museumzalen waar het klimaat zo belangrijk is. En waar installaties in de kelder liggen. Dus we moeten doorvoeren door die vloer heen. Klimaatinstallatie werd allemaal in de wanden geregeld in het museum. Dus precies bij de oplegging van mijn kanaalplaten moesten ontzettend veel installaties door die vloer heen. Nou, daar hebben we in het ontwerp al de kanaalplaatindeling op afgestemd. En ik zeg van nou, we maken een sparing van een kanaalplaat breed. Daar mag je installaties doorheen. Dan een kanaalplaat op het vakwerk en zo om en om. Die komt zo in de details. Van VWI hebben ze ook zo'n speciale klimaatvloer. Maar die weer zwaarder is op de vakwerken. Waarbij de overspanning en de zwaarte toch ook wel kritisch werd. We hebben daarvoor een detail rechts bedacht. Een soort van verlengde oplegging. Ja. Een handje op wat afstand van het vakwerk waar die kanaalplaat op ligt. Een standaard reveling in die kanaalplaat lukte weer niet. Want dan zou de kanaalplaat ernaast overbelast worden. In die oplegging wordt excentriciteit opgenomen door stekken onder en boven om het
optrekken, ja, en druk op te nemen, zodat er geen momenten op die onderregel van het vakwerk optreden. Complex. Ja, ik kom er zo met plaatjes voor voorbij. Dan het balkon wat door het volume heen steekt. Eigenlijk het hele volume heeft veel vrije hoogte. Vrije hoogte, niet echt een probleem natuurlijk voor die museumbeleving. Bijzonder. Kostgevel, maar prima. Dit punt bepaalt eigenlijk de vrije hoogte of de hoogte van het volume. Want hier moet je onderdoor kunnen lopen, bovenop kunnen lopen met een beetje belevingshoogte. Dus zo min mogelijk ruimte voor constructie. En hij kruist die vakwerken, de boven- en onderregel van de vakwerken. Dus dit moest allemaal zo geïntegreerd mogelijk zijn. Hij wordt gedragen door in de westgevel op het vakwerk. In de middenas hebben we nog kolommetjes doorgestoken naar de -1 vloer. Dus het rust daar niet op de begane grondvloer, maar echt door naar de -1 vloer, waar we toch constructie hebben op die laag. En op de kelderwand aan de museumtuinzijde. Het dak is op de uitkraaiing, daar zit de daglichtzaal. Dus daar konden we een wat lichter stalen dak, staal glasdak maken. En verder kanaalplaten met grote overspanningen. Wederom die kanaalplaat 400 op de bovenregel van de vakwerken. Ja, we hebben een kanaalplaat op het dak heb je toegepast. Ja. Wat is de reden daarvan? Massa in het gebouw, thermisch comfort, klimaat. De wens om oorspronkelijk een sedumdak op te maken en ook nog PV-panelen. Daarvan is, ik weet niet precies wat daarvan gesneuveld is in het hele proces. Maar de mogelijkheden daarvoor zijn in ieder geval behouden. Stabiliteit wordt dak niet enorm interessant. De begaande grondvloer en de dakvloer werken volledig als schijf. Zijn uitgekruist waar het staal is. Kanaalplaatvloer met druklaag op de overige delen. De daglichtzaal wordt overspannen door IPE-liggers. Die kip gesteund worden door de shedcap-liggertjes. Dat zijn een beetje vreemd naar shedcap gevormde liggers. Dus dat is weer een sommetje wat je... het is niet gewoon een liggertje op druk, maar er ontstaat natuurlijk ook buiging in. Dus heeft wat aandacht gehad. Stabiliteit in de dwarswanden. Je denkt een dwarswand, prima, daar is ruimte voor om stabiliteitselementen te maken. Maar er zitten ook de doorgangen in naar de museumzalen, wat een breedte kost. En die werden uitgevoerd als schuifdeur, dus het kostte twee keer de breedte. Daar hebben een constructie voor verzonnen die eigenlijk in het midden een windverband over de hele hoogte is. En het wordt een soort van springwerk naar de hoofdvakwerken toe, omdat er niet altijd een wand onder zit. Dus hij maakt ook nog, hij heeft in het midden regelt hij zijn stabiliteit, maar er zit niks onder. Dus hij moet ook nog weer opgehangen worden naar de zijkanten. Deze komt eigenlijk in alle stabiliteitswanden terug. Soms in iets andere vorm, omdat er wel beton onder zit. Dit is eigenlijk de basis van de stabiliteit in de dwarsrichting. Nou, dan het mooiste natuurlijk, de hoofdvakwerken, uitgevoerd als HD-liggers. Laat ik het goed zeggen, de vakwerken aan de Rijnzijde met de hele grote uitkraaiing, die zijn uitgevoerd als HD, met HD-liggers, HD-profielen. De kleinere uitkraaiing aan de Utrechtse wegzijde zijn standaard HIA en HIB-profielen. Gewoon om kilo staal binnen de hoogte die beschikbaar was te optimaliseren. De HD-liggers, de maatgevende, zitten, zoals ik net al zei, op het punt waar natuurlijk de trek en de druk maximaal is, net achter de uitkraging. En dat is ook het punt waar dat balkon door het gebouw steekt. Dus we wilden echt compacte liggers, maar op dat punt hebben we ook geen diagonalen en wordt die overspanning weer vergroot, waardoor ze ook echt wel op buiging belast worden. Nou, dat zagen we terug in alle berekeningen natuurlijk, dat daar werd die maat... De grootste HD-ligger bepaald. Verder hebben we alle liggers, uit dezelfde, ik weet niet precies hoe dat heet bij de HD-liggers, maar uit dezelfde walsmaat gekozen, zodat de binnenafmeting van het profiel gelijk is. De HD-liggers die verschillen dan in totale hoogte, maar de binnenmaat is gelijk. Ja. De plensdikte verschilt inderdaad. Dat doen ze met dezelfde wals. Dat doen ze met dezelfde wals, inderdaad. Die wil je, als ze op elkaar aansluiten met het zwaartepunt, in hetzelfde punt hebben. Zodat die normaalkracht gewoon centrisch er doorheen gaat.
En dat levert voor de vloeroplegging, die je ook altijd op dezelfde hoogte wil hebben, op dat je hem eigenlijk op de onderflens wil opleggen. Nou, dat is qua bewerkingen best een lastig ding om daar een plaat op te maken. Hoe ga je dat lossen? Hebben we in de details wel aandacht aan besteed. En we hebben montageverbindingen voorgesteld. Die zie je op detail rechts. Zo zijn ze uiteindelijk niet uitgevoerd. De hele montage is wat anders uitgevoerd dan dat wij in het bestek bedacht hadden. Ik zal echt met Jan straks wel meer over vertellen. Ik zal zo wel nog toelichten. Hoe wij wel van gelaste spandconstructie. Ja, we zijn inderdaad, de knopen van de vakwerkspanden zijn volledig gelast. Ja. Vanwege de robuustheid, vanwege de grootte van de verbindingen. Ook vanwege de montagevolgorde die we voorzien hadden. Kom ik zo nog even verder op. De vakwerken liggen op de betonconstructie. Het levert zware voetplaten op om de krachten maar goed in te leiden in die betonconstructie. Waarbij ook rekening moet gehouden worden dat je vaste punten hebt en schuivende punten. In ieder geval voor je constructieve schema op het moment dat je het grootste deel van de belastingen aanbrengt. Anders ontstaan er toch flinke spatkrachten in. Vast een stukje van de productie. Het ziet er iets anders uit dan de details die we hadden. Een paar foto's. We zijn een keer op bezoek geweest bij Rijnstaal, die de staalconstructie heeft gedaan. Er werden de spanten volledig voorbereid. Gelaste knopen met kopplaten voor de gebouwde verbindingen in het werk. Buiten de complexe knopen van de vakwerk. Complex, de vakwerkknopen. Dit is zo'n verbinding waar we de kanaalplaat opleggen voor beide installatiesparing. Je ziet hoge schotten, een hoeklijn om de kanaalplaat op te leggen. Hoge schotten waar de steken ingedraaid worden, zodat er een trek-druk verbinding ontstaat. Complex ding, hoop laswerk, hoop staal in dit project. Maar nodig om klimaatarchitectuur en alles mogelijk te maken. Zo'n volledig spand is bij Rijnstaal al een keer voorgeassembleerd om te zien of alles past, of de maatafwijkingen niet te gek werden. Het zal straks bij Jan misschien ook nog wel langskomen en anders zien we hem in de uitvoering straks nog wel. Nou, over de uitvoering. In het bestekingsontwerp hebben we nagedacht van hoe gaan we nou die grote vakwerken maken op die locatie, op die bijzondere locatie met de stuwwal. Hoe krijgen we een beperkte bouwplaats, hoe krijgen we die grote stukken staal daar en hoe zetten we dat nou in elkaar? We hebben bedacht, de knopen moeten zoveel mogelijk in de fabriek gelast worden om het aantal boutverbindingen wat we in het werk op hoogte moeten maken te minimaliseren. Dus in zo groot mogelijke stukken naar de bouwplaats toe en dan op zijn plek tillen. Het talud is afgegraven tot niveau van de kelder min 2, daardoor steekt het iets buiten de kelderbak. Daar ontstaat een soort van werkplatform waar je met een hoogwerkertje nog net kan rijden, maar het is niet de plek waar je een kraan neer kan zetten op de rand van het talud. En verder mag je ook eigenlijk niet aan het talud komen. Dat was echt de uitdrukkelijke wens van de gemeente, van het talud moet het talud blijven. Als we daar te veel struikgewas en dingen weg gaan halen, dan wordt het instabiel, dan gaat het niet goed. En eventueel transporteerbare onderdelen zullen op locatie moeten worden samengevoegd, zodat ze in één keer gereisd kunnen worden. We hadden daarvoor een opdeling bedacht. Ik weet niet of de cijfertjes goed te zien zijn. Maar de delen 1 tot en met 6, die zich zo'n beetje boven de kelder bevinden, die kunnen in het werk worden opgebouwd. Op de locatie boven de kelder, eventueel met tijdelijke ondersteuningen. En dan delen 1 en 2 en de vakwerk op de kopgevel, die zullen op de locatie beneden samengesteld moeten worden en in één keer op zijn plek gehezen moeten worden. Waarbij uiteraard rekening moet gehouden worden met de tijdelijke stabiliteit tijdens de bouw. Ja, dat is een hele opgave wat we benoemd hebben in het bestekingsontwerp, maar niet verder uitgewerkt hebben. Ja, dat is echt de expertise van de aannemer en van de staalbouwer om daarmee aan de slag te gaan. Dit is hoe we bedacht hadden van onderaf. Met een zware kraan kunnen we die twee onderdelen, die zwaarste onderdelen, net hijsen. Overigens, de kanaalplaten van ruim 14 meter overspanning zijn ook niet licht die in die overspanning, die in die uitkraan liggen. Dus die zullen ook een zware kraan vergen. Ja, ik denk dat echt, Bert-Jan, die komt er zo aan. Veel verder op de uitvoering in kan gaan. We hebben nadrukkelijk in het bestekingsontwerp gezegd van nou, dit is een idee, hierop is het gebaseerd, onze uitvoering, wat we bedacht hebben. Maar het staat jullie volledig vrij om
om interessant om mooie oplossingen te verzinnen. Dus, nou, dat was de constructie in de notendop. Yes. Dankjewel. Ik heb een tweetal vragen ontvangen van Mark Pros. De tweede is echt een vraag voor de constructeur. Zijn er parametrische berekeningen toegepast bij de optimalisatie van balken en vloeren? Nee, wat is niet geautomatiseerd in ieder geval. Maar natuurlijk hebben we niet zozeer, we hebben het niet zo genoemd als parametrische. Natuurlijk hebben we studies gedaan en gewoon geoptimaliseerd. En ik heb misschien wel 20 bestandjes van zijn model waarin ik even wat verander. En wat voor invloed is het? Dus dat kan je ook al een beetje parametrisch noemen natuurlijk. Maar niet zoals het populair is. De tweede vraag, de eerste in volgorde, is wat uitgebreider. En mogelijk makkelijker te beantwoorden door Joost. Maar ik stel hem toch even aan jou. Hoe zijn de vluchtwegroutes voor het publiek, maar ook uit kelder en kantoor geregeld? Waar zijn de nooduitgangen dan ook in van auto's, van keldertoegang, wat en het hoog risico batterijen en diesel, benzine? Dat is veel meer spannend. Niet volledig in thuis. De museumroute is ontzettend belangrijk. Dat zal ook grotendeels de vluchtroute zijn. Ik weet dat in de schuifdeuren die net in de stabiliteitswanden voorbij kwamen, daar zaten een hoop eisen aan. Enerzijds beveiliging qua inbraak, anderzijds beveiliging qua brand. Dus dat zijn ook branddeuren, als ik het goed zeg. Er zijn verschillende compartimenten. Verder is in de kelder is weliswaar de expeditie gevestigd, maar het is niet een kelder waar voertuigen in komen. Dus komt de vrachtwagen tegen het gebouw aan te staan, dan laden ze de boel uit. Dus verder qua auto's en verkeer en dat soort dingen zijn er geen bijzonderheden. Ja, dankjewel. Nou, ja, blijf nog even staan. Ik vond het een interessant verhaal. Als je de constructie in eerste instantie ziet, dan denk je van nou ja, hè, moet het doen zijn. Maar ik zie toch dat jullie echt tot het uiterste moeten gaan met staal en met betonnen voor overspanningen. Om die grootste ruimtes te creëren, ja. Met overspanningen en uitkragingen. En super, super gaaf gedaan. En dan zie je toch dat staal daar toch een mooi materiaal voor is. Ja. En trouwens ook een hele hoop beton. Daar is één vraagje dan. Kijken jullie nou ook toch naar die duurzaamheid in dit soort opgaves? Of is toch gewoon hetgene wat voorhanden is en je moet al zover gaan dat er eigenlijk dan geen aandacht aan besteed wordt op? Nou, in zoverre kijken we daar natuurlijk naar dat je zo min mogelijk van het materiaal wil toepassen. Ja. Ik gaf hem net aan, die maatgevende AD-liggen, dat is echt een zware jongen. Die ga ik niet over de hele lengte toepassen, voor de eenvoud. Dus de constructie wordt geoptimaliseerd en daarmee duurzaam gemaakt. Maar dat is zeker niet de hoofduitdaging. De hoofduitdaging is een museum maken met de bijzonderheden van het architectonisch ontwerp, van het landschap, van het museumontwerp. En op duurzaamheid is dat... Het is wel wat ondergeschikt. Ik denk dat jij eigenlijk een hele duurzame constructie neergezet hebt. Omdat die maakt zo'n mooi gebouw. Het kan heel lang mee. En dat staat er over 200 jaar nog. Dan. Op die prachtige stuwwoon. Ik heb nog een laatste vraag van Peter van den Broek. Een detailvraag. Welke afmetingen hebben de lasmoeren gekregen ter plaatse van de sparingen van de knaalplaten? Blijkt dat deze maximaal M16 mogen zijn? Volgens CNA. Waarom ik staal vraag antwoord. Waarom staal oktober 2008. Is dat hier gelukt? Heb ik geen antwoord op. Weet ik niet. Ik ben tot en met technisch ontwerp, tot en met bestek volop betrokken geweest. En daarna wat zijdelings. En dit is, gaat wat ver. Ik kan het opzoeken. Ik weet niet zeker of het gelukt is. Maar het is echt een vraag voor de staalbouw. Ja. Nou, misschien nog één vraagje. Want je had natuurlijk over dat jullie zijn hoofdconstructeur en ABT is coördinerend constructeur. Dat is allemaal in beweging op dit moment, hoe dat allemaal geregeld moet gaan worden. Is het nou zo, is dat ABT in feite van jullie ook de verantwoordelijkheid over de hoofdberekening heeft overgenomen? Of bleven jullie verantwoordelijk voor de hoofdberekening? Volgens mij zijn wij nog steeds verantwoordelijk voor de hoofdberekening. Okay. Ik weet dat zeker voor de staalconstructie is er qua hoofdberekening eigenlijk niks gewijzigd. Op detailuitwerking na. Voor de onderbouw, voor de funderingen wel. Er is echt de optimalisatie door Rots en ABT doorgevoerd. Daar heeft ABT opnieuw die berekeningen gemaakt.
En die zijn door ons gecontroleerd en goedgekeurd. Ja, en wie dan contractueel, ik ben daar niet zo in thuis, wie dan contractueel verantwoordelijk is. Dankjewel. Hartstikke mooie presentatie, Chris. Mooi. Nou, dan gaan we naar de laatste. Hè. We hebben het nou allemaal ontworpen. De constructie is bekend. En dan gaat de aannemer aan de slag. En dan hebben we rotsbouw voor bouwen op zand, maar het is een rots. Hè? Egbert-Jan Rots, van harte welkom. Ja, hier komt hij in beeld. Ja, dankjewel. Hartstikke leuk. Nou, jij gaat vertellen hoe het dan allemaal gebouwd is, wat die anderen allemaal bedacht hebben. Het lijkt me een hele uitdaging daar op dat plekje om dat voor elkaar te krijgen. Dat klopt. Maar in de Achterhoek zeggen we wel eens van je kunt wel een aap tekenen, maar een aap maken, dat kan eigenlijk niet. Hè? Dus dat was de uitdaging voor ons. Oké, succes. Ik ben heel benieuwd naar je verhaal. Ja, dankjewel. Ik heb een presentatie voorbereid waarin wij even proberen uit te leggen hoe wij naar deze opgave hebben gekeken. En daar wil ik eerst graag even iets vertellen over onszelf. En dan laat ik zien hoe wij deze opgave hebben gerealiseerd. En ook hoe wij gekozen zijn als bouwer om dit te gaan doen. Mag je naar de volgende? Oh, dat moet ik zelf doen, hè? Ja, je mag zelf. Dat doe ik zelf, ja. Eerst eventjes over ons bedrijf. Rotsbouw is een familiebedrijf. Wij bestaan al 144 jaar. Ik ben de vijfde generatie die leiding mag geven aan het bedrijf. Wij zijn een Achterhoekse onderneming. En wij hebben een passie voor bouwen. Wij vinden het fantastisch om mooie dingen te maken. Je ziet hier mijn opa's op een rijtje. En de meesten die lachen. Ik zelf ook. En dat heeft alles te maken met dat wij het heel leuk vinden om mooie dingen te maken. Er werken ongeveer 50 mensen in ons bedrijf. En wij hebben de laatste jaren vooral utiliteitsbouwprojecten gerealiseerd in Gelderland en in Utrecht, Noord-Brabant en een stukje van Overijssel. Dit is ons eigen kantoor. Daar waren we mee bezig toen we de selectieprocedure van het museum kregen. En wij hadden gezegd van wij willen ook graag een kantoor maken met een grote uitkraging aan de voorzijde. Want daarmee laat je zien wat je kan als je aan het bouwen bent. Dit is inmiddels gerealiseerd. Wij draaien een omzet van ongeveer 30 miljoen per jaar. En dat is ook in het afgelopen jaar gebeurd. Nou, een van de projecten waar wij mee bezig waren toen de selectie van het museum kwam, was het parkpaviljoen op het Nationaal Park de Hoge Veluwe. Dat is een van de weinige echte grote natuurgebieden in Nederland waarop eigenlijk nooit gebouwd wordt. Daar heeft 100 jaar geleden Berlage het jachthuis gebouwd. Dat is een bekend monument. Een gezamskunstwerk, prachtig gebouw is dat geworden. En op dat Nationaal Park moest een nieuw restaurant komen met parkvoorzieningen en een winkel. En dat mochten wij gaan realiseren. Nou, dat vonden wij een prachtige mooie uitdaging. Dat werd geopend op 21 juni 2019 bedoel ik, door onze koning. En precies in die periode waren wij gevraagd door de gemeente Arnhem van willen jullie misschien ook een aanbieding maken voor het museum? Nou, wij waren de kleinste partij die meedeed aan die selectieprocedure. En wij zaten in concurrentie met de BAM en met een grote bouwer uit België en nog een paar andere grote bouwbedrijven. En wij dachten toen van ja, hoe gaan wij dan het verschil maken hè, als relatief kleine bouwer? Toen zeiden wij, als jullie de koning op het werk willen, dan moet je ons uitnodigen. Nou, daar gaan wij natuurlijk helemaal niet over, dus dat is een beetje een grootspraak. Maar wij zeiden wel van, dit is een fantastisch mooi project op een hele mooie locatie. Net als het parkpaviljoen, maar dat geldt voor het museum ook. En wij zouden het heel leuk vinden als wij daar een aanbieding voor mogen maken. Wij zouden ook heel graag aan de mensen in Arnhem laten zien waarom dit nou een speciaal project is. En waarom je hier zeg maar, je passie voor bouwen in kwijt kunt. Dat was het verhaal wat wij richting de gemeente vertelden. En ik denk dat de gemeente daarom ook dacht van dit is een club die ziet het in ieder geval als een bijzondere opgave. En daar hebben ze uiteindelijk ook voor gekozen. Dat parkpaviljoen heeft de BNA-prijs vorig jaar gewonnen voor beste gebouw in categorie icoonwaarde. Dus dat is wel leuk om even te vertellen. Wij hebben onlangs ook een paviljoen in Loenen opgeleverd op een veteranenbegraafplaats. Dat is ook geopend door de koning. Ieder project bij jou is de koning. Wij zijn onderweg naar het 150-jarig bestaan van ons bedrijf. En het zou natuurlijk echt wel een hele mooie kroon op ons werk zijn als wij zo'n soort predicaat ooit een keer kunnen krijgen. Hè? Predicaat koninklijk of iets dergelijks.
Maar nog even over de toekenning van het project aan Rosbouw. Ja. Jullie waren niet per se de goedkoopste. De prijs speelde geen rol. Oh, ik zal er zo iets meer over vertellen. Ja, want dat is best wel bijzonder. Ja. Nou, dit is dus het museum in Arnhem wat wij nu aan het realiseren zijn. Ook een van onze mooie referentieprojecten natuurlijk. Dit is een plaatje uit de aanbestedingsprocedure. De gemeente Arnhem die zei, want ze hadden al een aanbesteding gehad. Die was mislukt, omdat er maar één bouwkundig aannemer inschreef. Dat was toen in onderdelen. Ze hadden het installatiewerk apart gedaan. Er was maar één bouwkundige inschrijver. En die zat ver boven het budget wat de gemeente beschikbaar had. En toen zei de gemeente, dan gaan we het niet gunnen. En gaan we opnieuw nadenken over hoe we dit dan moeten gaan doen. Nou, dat is een heel gedoe geweest, ook in Arnhem zelf. De gemeente ging opnieuw nadenken over de locatie van het museum. Misschien moest het toch naar een andere plek in de stad. Uiteindelijk heeft de gemeente gezegd van, nou, we stellen extra budget beschikbaar om hetzelfde gebouw alsnog te gaan realiseren. Maar met de nieuwe aanbestedingsprocedure. En de gemeente zei daarbij van, ja, wij weten al wat we willen hebben. Maar we weten alleen nog niet hoe we het moeten maken. Er is een bouwplan bedacht, er is ook een constructie uitgewerkt, er lag een compleet uitgewerkt bestek, er lag ook al een prijs. Maar alleen was er niet een goed doordacht plan over hoe ga je dat gebouw nou realiseren op deze plek. Toen wij dus de vraag kregen van wil je meedenken, hè? Wij voldeden aan de selectiecriteria, nou wil je meedenken over hoe ga je dit nou doen. Toen heb ik daarover naast aan denken van ja, hoe maak ik dan het verschil als kleine bouwer. En toen ben ik begonnen met vertellen tegen de gemeente, ik snap niet helemaal niet dat hier zoveel negativiteit om dit project heen hangt. De museum zat al een aantal jaren op slot. De collectie was opgeborgen, er waren mensen ontslagen. Het was eigenlijk alleen maar negatief in het nieuws. Ik woon in Arnhem, dus ik dacht, ja, hoe kan dat nou? Want het is en een fantastisch ontwerp en een prachtige locatie. Ja. Hoe kan het nou zo mislukt zijn, zeg maar? Dat is toch raar? Daar moet je volgens mij beter over nadenken. Nou, en toen hebben wij bedacht, als wij dit mogen gaan bouwen, willen we graag aan de publiek van Arnhem, aan de inwoners laten zien dat dit ook bouwkunst is. Ja, als je dit kunt maken, dan bouw je iets fantastisch. En hoe gaaf is het als je daar een bijdrage aan kan leveren. En dus wij zeiden van, op het moment dat wij mogen beginnen met bouwen, dan is het museum weer geopend. En dan laten we daar bouwkunst zien. Dan laten we zien hoe mooi het is om iets te bouwen. Nou, we hadden een soort podium geïntroduceerd op de bouw, zodat iedereen zeg maar een openbaar toegankelijk punt is, waar mensen gewoon kunnen komen kijken wat we daar aan het doen zijn. En zo hebben we dat gepresenteerd aan de gemeente en toen uitgelegd. En dan gaan we het ook op een spectaculaire manier maken. En dus dan gaan we niet alleen maar ze laten kijken van, ja, hoe daar dan beton en staal wordt samengesteld, maar wij willen ook laten zien dat je zoiets ook op een hele mooie manier kunt realiseren. Nou, er is zo net al het een en ander verteld over de locatie, maar de locatie is vooral bijzonder omdat die op een hele steile stuwwal ligt. Bij mijn hand hier, even kijken, daar, daar zie je dat verval in het taluut. En dat is een taluut wat zo'n beetje 20 meter omlaag gaat en wat heel steil is. Ja. En wat in basis instabiel is. De ondergrond, dat is een heel stevig taluut, maar daar overheen ligt een pakket van grond en zand en heel veel puin uit de oorlog ook. Daar stonden langs de Utrechtse weg heel veel gebouwen die zijn gebombardeerd. Daar is ontzettend veel gevochten ook in de oorlog. En dat lag allemaal als puin over de stuwwal heen. Nou, daar zijn bomen doorheen gegroeid en dat is van zichzelf een stevig geheel geworden. Maar als je daarin begint te trekken of als je een boom omzaagt, gaan de wortels rotten. En dan begint het af te schuiven. Dat was ook al gebeurd bij het museum. Daar was een museumcafé bijgebouwd. En daaronder zijn inderdaad dingen weggespoeld. Dus er waren ook notities bij de aanbestedingsdocumenten. Waaruit bleek dat je niet zomaar in die stuwwal ondersteuningsconstructie kunt maken. En als je zo'n grote uitkraging maakt met losse onderdelen. Want dat is eigenlijk wat Chris net verteld heeft. Dat is wat het gebouw is. Ja, dan heb je toch iets van ondersteuning nodig. Anders kan je dat niet zo realiseren. Maar de gemeente zei dus, de stuwwal mag je niet aanraken. Nou, dit is een bovenaanzicht van de plek. En daar zie je ook dat verval echt in een heel kort... Ja. Het gaat over een hele korte afstand, dan gaat het heel snel naar beneden. Hier zie je dat nog een keer. Zie je ook hoe steil dat afloopt.
Nou, wij hebben dus nagedacht over hoe maak je dan op zo'n plek zo'n gebouw? Hoe maak je zo'n uitkraging? Ik heb in die aanbestedingsprocedure gebeld met de directeur van de boer en gevraagd, jullie schuiven toch gebouwen? Of jullie schuiven constructies? Zou je ook een heel gebouw kunnen verschuiven? En toen vroeg hij, hoe zwaar is het dan? Ik zei, ja, 600 ton, 700 ton, iets in die orde van grootte. Nou, zei hij, dat is helemaal geen probleem. We kunnen wel twee keer zoveel en misschien wel drie keer zoveel schuiven. Dat maakt ons niet zoveel uit. Gewicht is geen issue. Toen heb ik gevraagd ook, wat kost dat dan ongeveer? Dat is natuurlijk ook van belang om te weten. Nou, daar had hij ook een inschatting van. En toen dacht ik, nou, volgens mij moeten we dan met die combinatie van gegevens wel zo'n soort plan kunnen maken. Dus wij zijn met dat als uitgangspunt begonnen aan het nadenken over hoe maak je dan die uitkraging. Hier zie je nog een keer hoe stijl de taluut is en hoe die kelderbak erin zit. De blauwe zone op de tekening, dat is de nieuwe vleugel. En dan zie je dus ook de uitkraging aan de voorkant. Nou, dat is er straks ook al uitgebreid voorbij gekomen. Hier zie je de vakwerken die Chris net heeft toegelicht. met aan beide kanten van het gebouw een grote uitkraging. Wat ook belangrijk is om te vertellen, die gevelconstructie, dat is een constructie met allemaal losse tegels. Heeft Joost net laten zien, hè? Maar die moeten natuurlijk wel in één lijn op die gevel zitten. En je wilt niet dat het gebouw begint door te zakken. En dat je dan ziet dat er allemaal naar beneden hangende lijnen daar ontstaan. Ja. Dus de kwaliteit van de gevel die vraagt wel om veel aandacht van een stabiele achterliggende constructie. Nou, hier zie je de uitkraging aan beide kanten. Ook de twee aparte vakwerken die gemaakt zijn door de constructeur. En het deel wat uitkraagt, wat nu onder mijn hand zit ongeveer, dat is ongeveer 15 meter lang. En dat is dus opgebouwd uit in feite gewoon vakwerkliggers met daartussen kanaalplaatvloeren. Ja, en om die kanaalplaatvloeren te kunnen maken, die zitten verbonden aan de liggers met natte knopen. En ze liggen wel voor een deel op. Maar voor een deel moesten ze ook nog ondersteund worden. Dus je kunt ze daar niet, waar ik nu mijn hand hou, daar kun je ze niet maken als je er geen ondersteuning kunt plaatsen. Dus toen hebben wij bedacht, wij gaan op de kelderconstructie gaan wij schuifbanen aanbrengen. En daarop bouwen wij dan de constructie op en daarna schuiven we hem naar buiten toe. Het totale gewicht wat wij moesten verplaatsen, dat was ongeveer 700 ton. In de uiteindelijke schuiffase. En dat hebben we geschoven over in feite twee glijbanen. Wij wilden dat liefst natuurlijk in één keer de hele uitkraging uitschuiven. Maar dat kon niet, omdat aan de achterzijde. Kijk, ik kan het hier zo aanwijzen. Hier zie je de vorm van de uitbouw. En die steekt precies in het gebouw. Dus op het vakwerk wat op deze glijbaan komt te liggen, dat kon niet in één keer opgebouwd worden omdat het niet past. Dus daarom moesten we in fases schuiven. Dat hebben we uitgedokterd. Dit hebben we dus allemaal al gedaan in de aanbestedingsfase. Met wat tekeningetjes hebben we een constructeur bijgehaald. Jeroen Koot heeft ons daarbij geholpen van hoe moet je dat dan aanpakken. Hier heeft hij allemaal gewichten uitgerekend. Hoe doe je dat dan? Nou, die hele constructie die glijdt over die glijbaan en die ligt gewoon op domp. Hij ligt gewoon los. En dus op het moment dat wij dat ding naar buiten schuiven, zit hij nergens aan vast en moet hij blijven liggen. Dus je kunt je voorstellen dat we er ook voor moeten zorgen dat we hem niet te ver schuiven, want dan gaat het gewicht niet, dan zou hij er afkukkelen. Maar heb je met of zonder kanaalplaten geschoven? Dat is natuurlijk een goede vraag. We hebben natuurlijk in eerste instantie geprobeerd om het zo compleet mogelijk te maken. Dus als je het gebouw helemaal klaar hebt en je schuift het dan uit, dan zou het meest spectaculair zijn. En dan doe je de deur open en dan kan je binnen, bij wijze van spreken. Maar dat ging dus niet, want omdat het in delen moest. Uiteindelijk hebben we de hele hoofddraagconstructie, dus inclusief vloeren, dat hebben we naar buiten geschoven. Okay. Met ook nog een deel van de gevel gemonteerd, maar niet het complete gebouw. Nou, we hebben toen wij geselecteerd waren, toen wij dit verhaal hadden verteld aan de gemeente, van wij zijn van plan om het gebouw naar buiten te schuiven. Toen vonden ze dat wel spannend, maar ook wel interessant. Hè? Want als je zoiets, als je ook tijdens de bouw, dit soort dingen doet,
dan levert dat natuurlijk ook op voor het museum een mooie reclame op, zou je kunnen zeggen. En ook voor de gemeente Arnhem. Nou, toen wij bezig waren met de echte voorbereiding, je vroeg ze net van wie is nou precies verantwoordelijk geweest voor de constructie. In de eerste aanbesteding was er sprake van een UAV-contract. Mm-hmm. Nu is er een UAV-GC-contract. Dus wij zijn in principe verantwoordelijk voor de hele engineering, de uitengineering zeg maar, van de hoofddraagconstructie. Dus wij hebben die verantwoordelijkheid in die zin ook naar ons toe gehaald. Even kijken. We hebben een plaatje of een soort filmpje laten maken om te laten zien aan mensen van dit is wat we nou precies gaan doen. En hier kun je zien hoe die, dit is een animatie van het hele schuif gebeuren. We hebben in twee niveaus een tijdelijke staalconstructie opgebouwd. Dit is hulpstaal, al het blauwe staal is allemaal hulpstaal. Dit zijn die twee glijbanen die er liggen. Met daarop vijzels. En schuifstoelen. Mm-hmm. Nou, daar is de definitieve staalconstructie op gemonteerd. Met de kanaalplaatvloeren erin. Die zijn afgestort. En dat is één geheel gaan vormen. Het dakvloer en de tussenvloer erin. En daarna zijn we de hele constructie gaan opvijzelen. En gaan uitschuiven. En hier zie je hoe dat er dan uitziet. Dan kun je inderdaad, hier zie je die drukvijzels, die klemmen zichzelf vast met vijzels op de glijbaan. En ze duwen in feite de constructie gewoon voor zich uit. Die glijdt over een soort teflon glijblokken. En die glijblokken hebben aan de zijkant lippen, waardoor ze netjes recht vooruit schuiven. En zo zie je inderdaad hoe die naar zijn uiteindelijke uitkraging toe gaat. Hier ligt de glijbaan ligt over een van de oplegkolommen. En dit zijn de kolommen aan het eind van de constructie. Die staan op de rand van de stuwwal. Daar komt hij dadelijk op te liggen. Nou, dit was de eerste fase van het schuiven. Toen moesten we aan de achterzijde een stuk bij aanbouwen. Want als je nu verder zou schuiven, ja, dan kukelt hij er dus af. Dat wil je niet. Dat kom je ook in de krant, maar dat was niet de bedoeling. Ja. Nou, en nu is het gewicht aan de achterzijde voldoende. Met ook de vloeren in het dak erin. En daarna konden we dus naar zijn definitieve oplegging doorschuiven. Lanceren noemen ze dat bij CT de Boer. Ja. En hier zie je inderdaad dat hij vlakbij zijn oplegpunten komt. En als hij daar boven is, dan wordt hij afgevijzeld, zodat hij erop komt te liggen. En daarna komt de ondersteuningsconstructie voor een deel eronder uit. En dus zodra die ligt op zijn definitieve plek, kan de roopconstructie tussen de kolommen eronder uit. En konden wij die tussenkolom aanvullen en ook daar zeg maar, de oplegging in orde maken. En daarna kon alle hulpstaal verder weg. Nou, en nu ligt hij op zijn goede plek. Prachtig. Dan moesten we natuurlijk daarna de achterliggende constructie eraan bouwen. Met de vloeren erin. En nou, dit is inmiddels ook allemaal klaar. Ik zal zo meteen laten we een filmpje zien. Een timelapse van hoe dat echte schuiven gebeurde. En dit is met de gevel compleet. We zijn inmiddels bezig met het monteren van de gevelconstructies. Even kijken. Hier zie je een model. Wij hebben dus de engineering van die staalconstructie gedaan. Daarbij hebben we met een bureau die voor ons het hele modelleerwerk heeft gedaan, hebben het helemaal zeg maar, in detail uitgewerkt. ABT heeft voor ons daar de echte constructieve invulling gegeven. En dat bureau heeft voor ons die hele modellering gedaan van hoe het gebouw er dan uit komt te zien. En dat ook in combinatie met het werk van CT de Boer. Dus we hebben het precies helemaal uitgetekend. Hier zie je ook de doorstempeling in de kelder. En want je kunt je voorstellen dat het gebouw staat eigenlijk voor het schuiven. Staat hij op de verkeerde plek. Maar dan moet hij wel in zijn geheel ook onderheid zijn. Hè? Dus ook in de fundatie hebben we rekening gehouden met de tijdelijke oplegpunten van de constructie.
Ja, en door gebruik te maken van de glijbanen zijn de belastingen in de vakwerken niet anders geworden dan ze in de uiteindelijke situatie zijn. Dat is natuurlijk ook belangrijk om te vertellen. Want als je normaal een vakwerk zou schuiven over punten heen, dan krijg je voortdurend andere belastingen in dat vakwerk. Maar dat is dus in dit geval helemaal niet gebeurd, omdat we een volledig vlakke ondersteuningsglij hadden, zou je kunnen zeggen. Nou, dit is de uiteindelijke positie. Hier zitten overigens de vloeren niet ingetekend, maar die horen er natuurlijk wel bij. En de grijze cassettes die je aan de buitenkant ziet, dat is het deel van de gevel wat we al gemonteerd hadden. Dus dat zit er bij. Ja. Nou, dan heb ik een aantal foto's bij me van de bouw. Hier zie je de sloop van die oude vleugel die uit de jaren 50, 60 stamt. Het heiwerk van een boorpalenwand. Die we hebben gemaakt om de oudbouw zeg maar stabiel te houden. Christy vertelde ze net dat ze daar voor hadden gesteld om dat te injecteren. Hè? Ja. Maar wij dachten dat dit toch een betere oplossing was. Veiliger. Je weet precies wat je aan het doen bent. Dit was ook bovendien sneller om te realiseren. Want in het kader, als we hadden moeten injecteren, dan had je dat allemaal in fases moeten doen. En dit ging veel, veel sneller. Nou, hier zie je nog een plaatje van de bouwplaats. Een van de belangrijke beschermenswaardige onderdelen van dit terrein is natuurlijk die rode beuk die daar middenin voor het museum staat. Prachtige boom. Dus daar moesten we ruim van afblijven. Maar wij hadden wel een inrit naar de bouw toe op een of andere manier nodig. Dus dat hebben we op deze manier door de museumtuin heen gecreëerd. En hier zie je een plaatje van hoe die palenwand eruit ziet. Die is dus om de oudbouw heen geboord. Daarna een ringbalk van beton. Die is vervolgens weer met ankers onder de oude vleugel verstevigd. En daarna konden we verder uitgraven. En hier zie je ook wat een prachtig mooie zandgrond dit is. En ook hoe stabiel dus de ondergrond in basis wel is. Maar je ziet hier ook wel de bovenlaag. Nou, dat is allemaal zwarte grond. En dat is dus veel, veel minder sterk. Hier zie je een plaatje van de bouw van de -1 vloer. Dus de kelder is hier al klaar. Hè. De -2 vloer die zit er al in. En op -1, die -1 vloer ligt er nu in. En hier is de boer begonnen met het monteren van zijn hulpstaal. En hier zie je nog een keer een plaatje van die staalconstructie. Produceert u dat dan helemaal apart voor een project of hebben ze het gewoon liggen? Nee, dit zijn speciale, dit is echt een speciale productie. En HD 400 profielen, dat kun je alleen maar in grote series kopen. Dus dat is niet, dat is geen standaardwerk. Nee. Nee, en CT de Boer heeft een zusterbedrijf, dat is Rijnstaal. Die heeft voor ons het hele staal gebeuren gemaakt in Nieuwegein. En inderdaad, dat liet Christian net ook al zien. Je ziet daar een klein plaatje waarin de vakwerken helemaal uitgelegd zijn in de fabriek. Om zeker te weten dat het allemaal paste, zodra het op de bouw kwam. En je ziet ook er zit ook hoogwaardig laswerk in al die verbindingen, kun je je voorstellen. Nou, dit is ik denk november vorig jaar. Toen kwam dat staal naar de bouw toe. Konden ze dat monteren. Hier zie je daaronder, hier zie je ook die glijbaan waar het op uitgelegd is allemaal. Dit was de ochtend van 4 december. Dat was het eerste schuifmoment. Nou, we zaten natuurlijk midden in coronatijd. Dus dat was heel jammer. Hè? Want wij hadden ons in die zin voorgesteld van we nodigen iedereen uit Arnhem uit om hier te komen kijken. Ja. Maar ja, dat ging natuurlijk niet. Dus toen heeft het museum en ook de gemeente Arnhem heeft best wel serieus werk gemaakt van videoopnames en van veel webcams. En ook een soort nieuwsuitzendingen over de dag verspreid om wel aandacht te geven aan deze activiteit. En het aardige was dat wij hier ook mee in het NOS-journaal kwamen 's avonds. Nou, hier zie je nog die ondersteuningsconstructies, ook allemaal heel zwaar en staal wat de boer allemaal aanleverde. Dit is dat eerste schuifmoment. Ik heb hier een timelapse. Dan zie je hoe dat op die ochtend ging. Hier zie je dus hoe de hele staalconstructie in elkaar is gemonteerd. En hier zie je nu aan de achterzijde hoe die uitschuift. Dat gaat in één dag tijd.
8 uur hadden we daar ongeveer voor genomen. En dat was vooral vanwege die nieuwsuitzendingen, want het had eigenlijk wel sneller gekund. Maar ja, we hadden die nieuwsuitzendingen gepland en dan moet je zorgen dat het natuurlijk een beetje aansluit. Ja. Dus we hadden over die dag drie momenten. En s'avonds in het NOS-journaal waren we hiermee te zien. Dus dat was voor ons natuurlijk een heel mooi moment. Ook omdat toen wij bij de aanbestedingsprocedure vertelden van wij willen graag het museum op een positieve manier op de kaart zetten. Nou, hier konden we vertellen dat dat op een hele goede manier gelukt was. Terwijl je dat natuurlijk niet helemaal zelf in de hand hebt. Want ja, je weet niet welke nieuwsuitzending je dan allemaal haalt. Maar dat was heel goed gelukt. Ja, de gemeente Arnhem tevreden? Ja, zeer tevreden. Ja, ja. Ja en ook enthousiast over hoe je zeg maar zo naar bouwtechniek kunt kijken. En wij combineren hier eigenlijk civiele techniek met utiliteitsbouw. En die manier van denken en de manier waarop je dat dan aanpakt, dat heeft inderdaad, daar hebben we wel applaus voor gekregen. Ja. Nou, dit is dat eerste schuifmoment, dus dat was aan het eind van 4 december. S'avonds stond hij op de goede plek. En toen hebben we in een maand tijd, ongeveer in de maand december, dat tweede deel van die constructie aangebouwd. Nou, maar dit zijn mooie plaatjes van de avond. Hier zie je de constructie vanaf de andere kant, vanaf de Utrechtse wegzijde. We hadden hier de betonconstructie van min 1 ook klaar. Nou, en dan is dit is op 6 januari van dit jaar, waarin we die achterliggende constructie hebben aangebouwd. En we het tweede schuifmoment hebben. En dan zie je dus dat hij naar zijn uiteindelijke positie wordt gemanoeuvreerd. Dat zie je hier gebeuren. Dat is natuurlijk spannend of hij dan ook op de goede plek uitkomt. De laatste 20 centimeter heb ik met de directeur van het museum bovenop de vloer gestaan. Om te kijken of hij goed uitkwam. Ja. Nou, dat was niet helemaal zo. Oh. Ik denk dat er ongeveer 2 of 3 centimeter zat hij naast het definitief. Ja, hij zat natuurlijk wel boven het oplegpunt. Maar de exacte verbinding zat ongeveer 2 centimeter scheef. Maar die jongens van de boer, die kunnen zo'n hele constructie zo manipuleren dat ze over die glijbanen door aan één, ja, met één wijzel iets harder te duwen, dat ze hem precies op de plek konden krijgen. Ja. Dus ik zei tegen die directeur van het museum, nou we gaan gewoon naar beneden. Ik denk dat het goed komt, ik weet niet helemaal zeker. Maar uiteindelijk ligt hij dus nu exact op de goede locatie. En dat is natuurlijk toch echt een kunst. En daar zie je ook wel dat voor de boer is dit... uiteindelijk een soort business as usual. Hè. Zij schuiven heel veel constructies. Ze weten precies hoe dat werkt. En voor ons, of voor de utiliteitsbouw, is het natuurlijk wel iets bijzonders. Maar als je dan de goede mensen er maar bij hebt, dan komt het goed. Gaaf. Ja. Nou, hier ligt de constructie op zijn definitieve plek. Dit is nog een plaatje van bovenaf. Hier zie je ook nog een keer hoe stijl dat taluut daar naar beneden loopt. Onderaan ligt schone grond. Dat is wat uit de kelder uitgekomen is. Dat hebben we allemaal naar beneden getransporteerd. Dus dat is niet over de stuwwal heen. Maar dat is verder over de stuwwal uit gestort, zeg maar. Zodat het van onderaf afgevoerd kon worden. Hier zie je een plaatje van onderaf. En de constructie is ongeveer 16 meter breed. En 14,5 meter uitkragend. Dus het zijn eigenlijk soort, je zou kunnen zeggen, er hangen 2 woonhuizen buiten de opliggende constructie of de ondersteunende constructie. En hij is ook precies recht geworden? Ja, dat is een goede vraag. We hebben in de vakwerken hebben we 6 centimeter opstaande toog gemaakt om de doorbuiging te compenseren. Hij ligt nu nog niet helemaal in zijn definitieve positie, maar dat heeft ermee te maken dat er eerst dan de gevel gemonteerd moet worden. Hij zakt dus nog heel ietsjes na, maar dan ligt hij nagenoeg vlak. Ja. Ja. Ja, mooi is dat, hè, dat je dat zo goed kan voorspellen. Ja, ja. Ja, maar ook dat is wel, hè, daar worden inderdaad voorspellingen gedaan, maar uiteindelijk zeggen de mensen daar ook van ja, we moeten het ook in de praktijk gewoon gaan zien wat het dan precies wordt. En ook daarom hebben wij ervoor gekozen om de gevel, de uiteindelijke afwerking van de gevel pas achteraf te monteren. Zodat we dat wel weer helemaal kunnen doen. Ja, precies. Ja. En die gevelconstructie, dit is nog een plaatje van de oudbouw. Ze is helemaal gerestaureerd ook. Dat doen jullie hebben.
Wij hebben, dit is echt restauratiewerk. De kap van van het oude monument, dat is gerestaureerd door een gespecialiseerd restauratiebedrijf. Maar de binnenafwerking, dat hebben wij wel helemaal zelf, dat doen wij wel. Ja. En dit is een plaatje van wat recenter. Hier zie je de gevel. De gevel bestaat uit een sandwichgevel waarop die tegels gelijmd worden. En we hebben dus ook nog weer een stijger er helemaal omheen gebouwd. Dat hangt ook aan de constructie. Om die tegels te kunnen plakken. En Joost zei het zo straks al, het zijn 83.000 tegels. En die worden gewoon allemaal met de hand geplakt. Ze zijn ook met de hand geproduceerd, maar ze worden ook met de hand gemonteerd. Maar jullie bent er mee. Dat doen we niet allemaal zelf. Klopt. Ja. Nou, hier nog een plaatje van hoe het uitzicht er dadelijk uit komt te zien. Ja. En hier zie je ook die doorsnijdingen van de constructie. Dat balkon wat dwars door het gebouw heen gaat op een hele ongunstige plek eigenlijk. Ja, dat is een idee van de architect. Ik zei al, hè, je kunt een aap wel tekenen, maar maak hem maar eens. Ja. Ja. Nou, en dit is denk ik een van de laatste plaatjes. Hier zie je de gevel die we aan het monteren zijn. Of het gevelstijger wat daar hangt. Waar vandaan we de tegels aan het lijmen zijn. Dat was mijn laatste plaatje. Ja, dankjewel. Mooi verhaal. Ja, dankjewel. Ja. Is dit nou een, want ja, je zei je hebt toen 50 man 30 miljoen, is dit dan wel een heel groot project of niet? De aannemersom voor ons is ongeveer 17 miljoen. En we verspreiden dat over 2 jaar tijd ongeveer in bouwomzet. Dus in die zin is het wel een grote klus. Het is ook onze grootste klus tot nu toe, dat klopt. Maar het is ook weer niet onze hele portefeuille of zo. Maar je bent er trots op als Arnhemmer. Ik ben er super trots op, ja zeker. Ja, ik vind het heel leuk dat wij dit hebben mogen maken. Ja, we hopen dat de koning komt. Maar misschien dat hier ook even in beeld weer komen. Iedereen even in beeld. Nou, prachtig project, heren. Ja, je ziet mij niet, maar ik ben er even benieuwd. Zijn er nog vragen in de chat gekomen? Dus dan gaan we gewoon zelf even wat vragen stellen. Hoe was de samenwerking met elkaar? Samenwerking? Ja. Nog steeds. Ja. Die gaat hartstikke goed. Ja. Nee, het is echt heel fijn samenwerken. Zowel het ontwerpteam als het goed. Natuurlijk even een hiccup gehad met de eerste aanbesteding. Maar verder met rotsbouw is het ook fijn werken. Dus nee, wij zijn super enthousiast. Ja. Ja, want je ziet met zo'n project is natuurlijk altijd weer financiële druk. Hè? Want dan gaat het niet door. Ja, dus zeker. Dan moeten we weer terug. Ja. Dat klopt. Ja, dat was hier zeker ook zo. En ik denk ook, er is ook aanbesteden op het moment dat de markt natuurlijk, er was voldoende ander werk. Hè? En dan is dit een risicovol project. Ja. Dus je ziet dat aannemers dan niet meer aan de overkant in Mijnswijk een paar honderd woningen neerzetten. En dan gaan lopen alles om het stuurbal. Dus wij zijn blij dat we iemand gevonden hebben die dat wel aanbiedt. Die dat wil, ja. Ja. Nou, toch even. Voor mij zijn er altijd alle bouwbedrijven die ook wel de uitdagingen aan willen. Ja, zeker. Maar dan moeten ook de voorwaarden goed zijn. Hè? Ja. Dus, en ik denk dat daar die tweede ronde ook wel meegespeeld heeft. Ja. Ja. Ja, wij zijn ook erg blij met de samenwerking. En wat ik net al zei, het is een prachtige plek. Het is een prachtig gebouw. Ja. En als je dat dan ook nog op een mooie manier kunt realiseren, ja, dan, wat is er dan mooier dan dat? En ik snap inderdaad best dat bouwers kijken naar risico's. Dat moet je ook doen. Je moet risico's natuurlijk goed afwegen. En je moet geen onverantwoorde dingen doen. Alleen, wij kunnen in dit land heel erg veel. En als je maar de goede mensen bij elkaar brengt, dan kun je fantastische dingen realiseren. Ja. Ik vind het idee ook is dat je zegt van ik ging het openstellen voor het publiek. Dat is natuurlijk, want meestal zitten er van die grote schermen omheen en dan mag je niks zien wat ze aan het doen zijn. Ja. Dat is natuurlijk wel een hele interessante. Het is jammer dat het nu met corona misgelopen is, maar had je eigenlijk gedacht om een uitzichtplatform te maken of zoiets? Ja, we hadden inderdaad gewoon midden in de tuin een uitzichtpunt waar je kunt komen zonder dat je door de bouwhekken heen hoeft. Hè. Dus je kunt om de bouw heen lopen als het ware. En dan kom je op die locatie uit. Ja, en ik heb daarvan ook tegen de opdrachtgever verteld. Van het werken in de bouw. Heel veel mensen hebben daar het gevoel bij. Dat je vieze handen krijgt. En dat het zwaar werk is. En dat je in de kou staat. Maar werken in de bouw is hartstikke gaaf. Je kunt ontzettend mooie dingen maken. En hoeveel leuker is het. Dan alleen maar achter een computerscherm te zitten. Als je ziet wat je maakt. Dus als je dan op een mooie locatie een mooi werk kunt maken, dan ligt het ook erg voor de hand om daar mensen bij te betrekken.
en ons vak op een goede manier voor het voetlicht te brengen. Dus dat wilden wij heel graag. Oké. Okay. Ja, nou ja, hartstikke gaaf. Wat vond jij het gaafste van dit project, Chris? Wat is jouw favoriete onderdeel van dit project? Nou, de locatie en toch het nadenken over hoe gaan we het maken. We hebben een ontwerpteam eindeloos gehad over die grote vakwerken en over hoe de constructie erin in het museum gepast werd. Maar vervolgens ook nog nadenken over ja, hoe gaan we dat op zijn plek krijgen straks. En, ja. In mijn presentatie kwam naar voren, we hebben erover nagedacht, ook uitgebreid over gediscussieerd. En ik vind het echt gaaf dat er met zo'n oplossing gekomen is die bij het ontwerpteam is een keer gepasseerd. Maar nou, eigenlijk moet je dat hele vakwerk in één keer opbouwen en dan uitschuiven. En dat kan gewoon fysiek niet met die bestaande bouw die erachter zit. Dus ja. Goed om te zien dat de markt er ook niet daar zo mee omgegaan is. Dat vind ik echt gaaf. Ja, juist. Ja. Nou, voor mij is het bijzonder. Ik ben ook in Arnhem geboren en ik heb daar vlakbij op school gezeten. Dus ik ken de plek ontzettend goed. Dus het is voor mij echt een feest om dan daar te mogen werken. Dus iedere keer als we daar ook overleg hadden in Arnhem, was daar een feestje. Die plek is super bijzonder. En dat het museum daar zo meteen weer terug is. Er was ook even sprake dat ze op een andere plek in de binnenstad zouden komen. Maar dit is... dit is ook het cadeautje wat ze hebben. Het gaat natuurlijk om die collectie. Hè? Die collectie is goed. Maar dat je dan ook nog zo'n plek hebt waar je zo meteen naartoe kan en kan ontvangen, dat is wel. Ja. Ga iedereen bij het station kijken? Ook zo gaaf. Ja, het station is super indrukwekkend. Ja. Zijn toch mooie dingen daar? Hartstikke gaaf. En jouw favoriete onderdeel hiervan? Nou, dat was natuurlijk dat schuiven. Ja, dat je nou ja, je werkt daar natuurlijk lang naartoe. En we hebben dus ook bij ons zijn er een aantal keren mensen geweest die zeiden van joh, Egbert-Jan, wat is dat toch voor een gedoe? Waarom laten we Chris zijn eerste idee volgen, gewoon een grote bouwkraan onderaan het taluut en we bouwen het gewoon ter plekke op. We hebben ook nog een keer een financieel plaatje daarvan gemaakt en toen gedacht van ja, misschien is het toch wel een beter idee. Ja. Maar ik heb toen gezegd, ook binnen ons bedrijf van jongens, we hebben dit verhaal verteld. Het is een heel goed verhaal voor een mooie plek. En we gaan daar niet meer van afwijken. Ook al kost het 50 of 100.000 euro meer. We gaan dit nu gewoon zo doen. Ja. Want daar, is, ja, daar staan we dan ook wel voor. Zeg maar. Als je iets bedenkt, dan moet je het ook waarmaken. Dus en dat dan ook nog zo goed uitpakt en zo goed liep. Ja, dat is wel een kroon op het werk. Ja. Ja, ik denk dat straks toch altijd in het museum aandacht moet blijven voor de making of van dit museum, hè, als kunst. Ja, we hebben allemaal ons best gedaan, maar straks... Dan zie je er niks meer van, toch? <Nee. laughs> Oké, nou, hartstikke bedankt voor jullie prachtige presentaties. En nog meer bedankt voor dat we straks een hartstikke mooi museum erbij hebben. Kijkers, bedankt voor het kijken. Tot de volgende keer. En je kunt met staal hartstikke mooie dingen maken. Bedankt. Fijne dag. Tot ziens. Tot ziens.